Goedemorgen. Welkom op de derde voorrijdag. De beslissingsmoment van welke hengsten gaan wel door naar het CO en welke niet. Wij als jury zeggen altijd van, voor de deelnemers, het is al heel ver dat je hier bent gekomen. Ga je niet door naar het CO, is het niet dat de hengst niet goed genoeg is. Of in ieder geval niet voor dekhengst, maar wel voor een sporthengst. Wij gaan wel de hengsten uitzoeken die voor de fokkerij bestemd zijn en niet voor de sport. Sport en fokkerij gaat wel samen, maar soms zijn sporthengsten geen dekhengsten. Wij hopen dat we een heel groot aantal mogen doorverwijzen naar het CO. Dat is wel de bedoeling. Maar de kwaliteit is toch wel belangrijk. Dus deelnemers, succes vandaag en doe je best. Goedemorgen dames en heren op de livestream van de derde voorrijdag hier in Exlo. U hoorde de voorzitter van de HKC, Piet Bergsma. Hij voegt zich bij het team van Corrie Terpstra en Ellen van Gastel en mevrouw Gotien Sipsma en Jos van der Wal. U ziet voor de begeleiding in de ring Wim Kazimier en Gotien Sipsma. Welkom from abroad on this third presentation day. This was our chief stallion selection committee, Piet Bergsma, and he's with his team Corrie Terpstra, Ellen van Gastel, Gotien Sipsma en Jos van der Wal. Gewoon even op de linkerhand, doe gewoon wat voltes ook tussendoor. We starten met de eerste groep en dat zijn de nummers 3 en nummer 4. Nummer 3 is Sikke van het Sarabos. Hij is een sterhengst, geboren in 2021. Zijn vader is Tiede 501. Zijn moeder is een stermerrie van Heidse 425. Sikke komt uit stam 214. Hij heeft een inteelt van 0,98%. Een verwantschap van 18,41% en een schofthoogte van 1,64 meter. Sikke is gefokt door PH Seidsma in Gerksklooster en in eigendom van stoeterij Galper in Berkel en Roderijs. Voor zich van hand veranderen en dan ook op de diagonaal als het goed voelt. Dus eens een paar passen gaan verruimen. Dit is goed zo, Marijke, hoor. En dat je dit ook als arbeidstempo houdt. En met nummer 4 ziet u Sikko van de Kaardijk. Een sterhengst, ook geboren in 2021. Zijn vader is Teun 505 en zijn moeder is een sterpreferente kroonjuweel van Jasper 366. Sikko komt uit stam 201, heeft een verwantschap van 17,51% en een schofthoogte van 1,66 meter. Sikko is gefokt en in eigendom van de familie De Boer uit Sint-Johannesga. And ladies and gentlemen, you see the first two stallions in group number 1, and that's number 3 and number 4. Number 3 is Sikke van het Sarabos. He's a star stallion, born in 2021, sired by Tiede 501, and his dam is Sjoerdje van Sarabos. She's a star mare from Heidse 425. Sikke descends from mareline 214. He has a kinship of 18.41% and his height with us is 1.64. Sikke is bred by PH Seidsma in Gerkensklooster and owned by stoeterij Galper in Berkel en Roderijs. And with number 4, Sikko van der Kaardijk, also a star stallion from 2021. Sired by Teun 505 and his dam is a crown jewel star preferent mare from Jasper 366. Sikko descends from mareline 201. He has a kinship of 17.51% and his height with us is 1.66. Sikko is born and owned by the family De Boer in Sint-Johannesga. Zo is hij goed. Dat je inderdaad ook voelt dat hij hier zo in balans blijft lopen, Franka. Ja, hij is op de linkerhand straks ook weer even een keer een volte. Dit is een mooi arbeidstempo, zo Marijke.
Pak zo meteen op deze hand ook ieder voor zich eens een keer weer de overgang naar de stap. Zo is hij goed, Marijke, hoor. Dat je hem ook zo een beetje voor je kan houden. Tempo mooi. Ja, dus vooral dat uitschuiven, Franka, maar zonder dat je het te gehaast laat worden. Dat je voelt dat hij zo mooi in de takt blijft stappen. En netjes zo, Marijke. Nou kunnen jullie ze zo weer oppakken ook naar de draf. En dan eventueel even op een volt of in een hoek straks naar de linker galop toe werken. Ja, zo is hij goed, Franka, hoor. Vooral voelen dat hij zo in die regelmaat blijft. Stap is wel echt, hè? Maar dat was vorige keer niet. Heb ik niet. Zo tussendoor even een keer een volt ook, Marijke. Dat je ook voelt dat hij mooi zo ontspannen blijft rollen. Zodat je die hals af en toe ietsje kunt laten zakken daar. Ja, dat hij zo door die rug blijft galopperen. Dat is mooi zo, Marijke. Dus dat je dat arbeidstempo zo kan houden. Goed hier, Franka. Als je goed voelt, doe je ook af en toe eens ook een pasje verruimen. Ja, zo. Juist, en vang hem dan ook gevolte, dat hij daar ook weer mooi onder je blijft. Dat is goed, Marijke. Dan nog eens een keer kijken of je een paar passen, Marijke, kan verruimen. Precies, en dat hij zich dan niet te veel op kan drukken. Juist, en vang je hem daar weer rustig op. En dan zometeen ook kunnen jullie bij de overgang weer terugrijden naar de draf. Daar zie je er mooi door zo, Franka, hoor. Ja, dan zometeen weer van hand veranderen ook in draf. Marijke, kijk gewoon of je die impuls ook kunt gebruiken weer van die galop. Dat je ook een paar passen kan verruimen. Ja, zo, dat hij mooi die lengte maakt ook in die pas. Ja, en dan straks ook weer even een keer de volte op de rechterhand of ook in een hoek. En dan straks naar die rechtergalop. Ja, prima. En voel dat hij zo blijft rollen en dat je ook weer kijkt, zo Franka, dat je af en toe dus weer een beetje die tempowisselingen mee kan nemen. Houding is goed. Dus ook op deze hand weer zo meteen Marijke een keer een volte. Precies, dat hij blijft buigen in de volte. Ja, dat je hem daar wat meer aan je binnenbeen kan houden aan die rechterkant. Ja, zo. En dan straks ook gerust een keer weer een paar passen verruimen. Dat is zat zo, Franka. Ja, en dan weer op de volte wat opvangen, dat geeft niks. Blijf weer wat buigen op die rechterkant. Zo hier, Marijke. Ja, dat. Goed. Doe nog een paar passen verruimen zo, Marijke, als dat kan. Ja, zat. En vang hem weer op in die volte. Ja, zo, dat je hem daar zo mooi nagevelijk kan houden. Hier is hij goed, Franka. En dan zo meteen weer rustig de overgang gaan rijden naar de draf. Ja, dus probeer zo weer de overgang te maken naar de stap. Neem mooi de tijd. Ja, en vooral die rust erin en die lengte. Ja, zo, dat ze meteen weer zo die pas uitschuiven en naar die hand toe willen blijven stappen. Dat je zo die lengte weer kan houden. Ja, zo, goed. Pakken we ze zo beide nog een keer weer op naar de draf. En dan in die draf mag je inderdaad wel zo van hand veranderen. En dan straks nog in de draf even een keer naar het halstrekken laten komen. Ja, dan als hij wat meer rust erin krijgt, inderdaad zo, Franka, krijg je ook mooiere lengte in die pas. Ja, dat is prima zo, Marijke, hoor. En dat is gerust op de volte. Dat je dat halstrekken zo probeert daar mee te nemen. Ja, zo, dus dat hij ook niet te gehaast gaat. Franka, vooral kijken of je daar eventueel dus in de volte wat meer uit kan schuiven nog. Dat hij nog wat meer jouw hand wil volgen. Dat je vooral die neus er iets meer uit kan krijgen. Tempo is zo goed, dus dat hij inderdaad net niet te loperig wordt. En dat je dan kijkt of je wat meer uit kan schuiven.
Ja. Ja, daar zo Marijke. Dat is goed hoor. Dus dat hij inderdaad steeds dat stukje wil blijven rekken. Ja, als hij daar maar een beetje op lengte wil komen, Franka. Ja, zo. Tempo is goed. Zo nog een keer hoefslag volgen als het kan in dat hals trekken. Ja, daar Marijke. Dat is mooi. Ja, dat hij daar zich dan ook loslaat. En dan is je tempo ook mooi. Ja, vooral dat stukje dat hij daar wil uitschuiven, Franka. Ja, en dan doe je weer op de volte een keer nog, Franka. Dat hij nog net dat laatste stukje een beetje meer wil rekken. Dat is goed, daar, precies. En dat hij dat stukje ook op zijn eigen benen wil blijven lopen. Ja, mogen jullie inderdaad zo de overgang wel maken naar de stap. En bedankt voor deze presentatie. Nou, dames en heren, met deze derde voorrijdag krijgen de eigenaren fokkers vandaag ook het groene licht om eventueel door te stromen naar het Centraal Onderzoek. Dus het wordt een spannende dag. We houden u op de website op de hoogte van de vorderingen. In eerste instantie krijgen ze van de HKC een voorlopige ja of nee. En dan gaan de hengsten nog door een veterinaire keuring vanmorgen. En dan ziet u eind van de dag een lijst op de site staan met alle informatie en hengsten die zich over enkele weken mogen melden voor het Centraal Onderzoek. En u ziet inmiddels rustig rondstappen in de baan groep 2. En dat zijn 2 3-jarige hengsten met nummer 35 Tor Palermo RP. Een sterrenhengst uit 2022. Een zoon van Alwin 469. En zijn moeder is een stermerrie van Pier 448. Tor Palermo komt uit stam 101. Hij heeft een verwantschap van 18,46%. Een schofthoogte van 1,62 meter. En hij is gefokt en in eigendom van Rosanne Palermo, Oude Meerdum. En Tor Palermo die wordt voorgesteld door Meerte Pijper. En dames en heren, u ziet dat het in de rijbaan nog een tikkeltje mistig is. Dat heeft even met het temperatuursverschil te maken. Daar wordt aan gewerkt en we hopen dat op te lossen zo dadelijk. Dus het probleem is even bij ons bekend. We hopen dat u ondanks de mist toch mooi nummer 5 kunt zien. En dat is de tweede hengst uit deze groep. Dat is Tjerre W. En Tjerre W is ook een 3-jarige sterhengst. Zijn vader is Ouwert 514. En zijn moeder is een stermerrie van Pier 448.
Thierry komt uit de stam 110. Hij heeft een verwantschap van 18,47%. En nummer 4, Sikkel van de Kadijk, mag ook door naar de veterinair. U hoorde het, de nummers 3 en 4 zijn door naar de veterinaire keuring. The numbers 3 and 4 got a yes for the central examination. They have to be veterinary checked this morning. 35 en 5, Tor Palermo en Tjerewee. Nummer 5 is Tjerewee en hij is gefokt door PJM Wilms Strijbos uit Grashoek en in eigendom van de gebroeders Tank uit Vragende. And ladies and gentlemen, you see group number 2. And group number 2 is the numbers 35 and numbers 5. 2 3-year-old stallions. Number 35 is Tor Palermo, a star stallion from 2022. Sired by Alwin 469, and his dam is a star mare from Pier Fun. He has a kinship of 18.46%, and his height with is 1.62. And number 5 is Cherryway. He's also a star stallion, 3 years old. Sired by Howard 514, and his dam is a star mare. Zo stapt hij goed, Meerte. Kijk vooral of je een beetje die neus er ook uit kan houden. Cherry Zo die descends from lengte houden, Mareline niet sneller te 110. stappen. He has a En voel dat je kinship of mooi die takt en regelmaat zo kan 18.47%, houden. and his height with us is 1.69. Sabine een beetje hetzelfde. Daar Cherry stapt is hij mooi bred ontspannen. bij Zullen jullie zo PJM nog Wilms even Strijdbos in Gashoek en owned bij de Brothers zo meteen Tank met de in rechterhand wel beginnen Vragende. aan te draven, hoor. Ja, dat je dit stukje vooral voelt dat hij een beetje laag en rond en dan je hand wat wil volgen. Dit is mooi zo, Sabine. Nou. Oh. Oké, grappig. Oh. Ja. Oh, grappig daar. Ja, hè? Dus tussendoor pakken jullie maar gerust even een keer een volte. En kijk of je even tussendoor ook wat kan schakelen in die draf. Dit tempo is goed zo, Sabine. Ja, probeer hem ook zo mooi in die houding. Hè, dat hij niet inderdaad dan zich tekort maakt in die hals. Dus dat je dat stukje ontspanning zo kan houden. Ja, dat je daar ook gewoon vooral voelt, Sabine, dat hij op zijn eigen benen blijft lopen. Pak tussendoor even een keer een volte. Dit is zo netjes, Mirte. Ook tussendoor even een keer een volte, dat je een beetje kan buigen. Tempo is goed. Ja, daar ook maak je hem wat nagevelijker. Dat hij zich net niet te veel op probeert te drukken. Dat hij daar naar die hand toe blijft lopen. Ja, dat is goed. Daar moet hij. Ja, dat je tussendoor ook weer kijkt of je wat kunt ontspannen. Dus Sabine aan die voorkant. Ja, dat hij daar net niet te veel op die hand probeert te duwen. Ja, zo. Dus dat je daar ook inderdaad vooral dat stukje op zijn eigen benen. Zometeen weer even ieder voor zich van hand veranderen. Als ze goed voelen, neem je tussendoor voor jezelf weer een stukje schakelen mee naar die middendraf. Houding daar goed zo, Mirte. Doe de volgende lange zijde, Mirte, ook nog dat je kijkt of je iets kunt schakelen naar voren. Dit is mooi zo, Sabine. Dat hij daar inderdaad dus op zijn eigen benen blijft lopen. Juist, en doe de volgende lange zijde ook nog een keer, Sabine. Kijk of je iets kunt verruimen. En dan op deze hand zometeen, Mirte, ook nog eens een keer weer een volte. Niet harder gaan rijden. Ja, zo. Kijk of je hem zo mooi in balans kan houden. Ja, zat, Sabine. Hindert niks. En dan weer kijken of je hem aan de voorkant weer wat kan ontspannen. En anders ook weer de volte tussendoor. Zo ieder voor zich nog een keer weer de overgang even maken naar de stap.
Ja, zo dus niet sneller, Sabine, mooi die rust erin. Ja, zo dat hij zo op lengte blijft komen in dat stappen. Zometeen Mirte ook, rustig die overgang naar die stap. Ja, niet te gehaast. Ja, zo. Beetje dat uitschuiven, rij gerust de volte. Ja, prima. Als jullie ze zo weer op willen pakken naar de draf. En dan kun je zo meteen voorbereiden voor de galop op deze hand. Door weer even een keer een volte in. Ja, doe maar weer ook even de volte zo, Mirte, dat je hem dan net even iets nageeflijker kan houden. Ja, zo. Dus dat hij zo blijft rollen in die galop. Ook zo Sabine, kijk of je hem inderdaad in die volte wat net ietsje makkelijker kan krijgen. Dat hij ietsje luchtiger blijft voor. Ja, daar. Goed zo, dat stukje. Ja, dat je daar voelt dat je ook makkelijk je hand een beetje kan ontspannen. Ja, zo dat hij net niet te veel naar die hand toe wil blijven duwen. Dat is goed. En weer een keer op de volte zo, Sabine. Ja, Mirte daar wat blijven ondersteunen, dat hij die sprong houdt. Ja, zo. En zometeen kunnen jullie beiden weer de overgangen gaan rijden naar de draf. Ja, zo. Dus vooral dit stukje zo, Sabine, dat je voelt dat hij niet te veel hulp van jou nodig heeft. En dan rustig de overgang weer naar de draf. En dan zometeen van hand veranderen. Ja, dit stukje is goed zo, Mirte, hoor. Dat je daar voelt dat hij jou een beetje mee blijft nemen. Ja, zo. En dat je hier hem zo voor je uit kan blijven rijden. Ja, zo, prima. Zometeen ook even voorbereiden op deze hand voor de rechter galop. Tussendoor weer even een keer die volte ook om hem wat nageeflijk te maken binnenkant zo in naar Sabine. Ja, zo dit dus. Dat is goed. Ja, zo, dit is mooi. Dus je voelt inderdaad ook in die galop dat die Sabine zo blijft rollen. Probeer maar die rechterkant zo wat nageeflijk te houden, Mirte. Dat je hem dat stukje wat naar binnen laat kijken. Dat hij wat hol blijft aan die binnenkant. Zo mooi. En dan kun je als hij zoals daar galoppeert, Sabine, kun je straks ook een paar passen verruimen. Pak de volte weer zo, vooral, Mirte. Juist. Dat hij daar in balans blijft, dat is goed. Dus kijk of je nog een keer een paar pasjes zou kunnen verruimen, Sabine. Ja, volte is goed, hoor. Ja, dus dan kijk of je de lange zijde zo mee kunt nemen om een paar passen naar voren te rijden, Sabine. Ja, en dan doe je daar weer de volte. En zo meteen beide weer overgang maken naar de draf. Ja, zat Sabine, hoor. Juist, dat hij zo een beetje blijft rekken en dan weer terug naar de draf. Mogen jullie zo in die draf wat naar het halstrekken gaan rijden? Gerust ook weer even op de volte. En dan straks even ook aan de lange teugel van hand veranderen. Echt, beide, hè? Ja, dus hoe meer je daar wat uit kan schuiven, zo Sabine, hoe beter. Tempo is goed, hoor. Ja, dus daar ook weer kijken, Mirte, of hij je hand wat wil volgen. Dat hij daar nog wat meer op zijn eigen benen gaat lopen. Ja, kijk of je nog een beetje meer op een volte eventueel, Mirte, uit zou kunnen schuiven naar voren. Sabine, mag jij wel overgang gaan maken naar de stap?
Ja, kijken of dat nog een keer op de volte zo lukt. Inderdaad, Meerte, net dat laatste stukje. Dat hij een beetje daar, goed zo. Dat hij net een beetje meer wil rekken. Ja, precies. En dan zometeen ook Meerte de overgang gaan maken naar de stap. En bedankt jullie beiden voor deze presentatie. En daarmee zag u groep 2, dames en heren, nummers 35 en 5. Voorgesteld door Meerte Pijper en Sabine van der Loenhorst. En de eigenaren van de hengsten kunnen zich nu stilletjes aanmelden bij de HKC. En die velt het oordeel of ze doorgaan naar een CO. Voorlopig in ieder geval. En nog naar een veterinaire keuring doorgaan. Of dat ze worden bedankt voor de presentatie. U ziet inmiddels binnenkomen groep nummer 3. En dat zijn de nummers 13 en 14. And ladies and gentlemen, you see group number 3. That's number 13 and 14. Nummer 3 is Reban, een sterhengst. En hij wordt gepresenteerd door Franka Loos. En nummer 14 is Stefan Fieldhoes, een sterhengst. En hij wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. Reban is een sterhengst, geboren in 2021. Zijn vader is Nane 492 en zijn moeder is een Stersport dubbel A-merrie van Jerke 434. Reban komt uit stam 15. Hij heeft een verwantschap van 18,16% en een schofthoogte van 1,64 meter. Hij is gefokt door Pia Frank in Noordborg in Denemarken en een eigendom van de familie Bot in Voorthuizen en veebedrijf Kat in Egmond aan de Hoef. En met nummer 14 ziet u Stef van het Fieldhoes. Hij is een sterhengst, ook geboren in 2021. Zijn vader is Teun 505 en zijn moeder is Lotte van Fieldhoes, sterpreferente merrie van Dries 421. Stef komt uit de merrielijn 65. Hij heeft een verwantschap van 18,31% en een schofthoogte van 1,68 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Wijnstra in Marsum. Number 13 is Reban. He is a star stallion born in 2021, sired by Nana 492, and his dam is a Star Sport double A mare from Jerke 434. Reban is from mareline 15. He has a kinship of 18.16%, and his height with us is 1.64. His breeder is Pia Frank in Noordborg in Denmark, and his owners are the family Bot in Voorthuizen en veebedrijf Kat in Egmond aan de Hoef. Nummer 35, Tor Palermo RP, is niet door. Nummer 5, Cherrewee, is onder voorbehoud van de veterinaire controle door.
And with number 14, you see Stefan het Veldhuis, Star Stallion also from 2021, sired by Teun 505. And his dam is Lotte van Veldhuis, Star Preferent Crown Jewel, by Dries 421. Stef is from Merlijn 65. He has a kinship of 18.31% and his height at width is 1.68. Stef is bred and owned by the family Wijnstra in Marsum. En u hoorde de resultaten van groep 2, dames en heren. Nummer 35 is niet door. Nummer 5 is door op voorwaarden van veterinaire goedkeuring. En dat zullen we horen in de loop van de dag. We hebben in de baan nummer 13 Reben en 14 Stefan het Veldhuis. Draaf maar gerust even zo door. Ga zo meteen ieder voor zich even een keer van hand veranderen. Franka mooi en als hij zo ook goed voelt, Franka probeert dan ook weer af en toe een beetje te schakelen. En vooral dat hij mooi zo op zijn eigen benen blijft lopen. Houding zo goed. Ja, precies. Ja, kijk of hij mooi zo recht kan houden, Jelmer. Ja, dat hij die rechter schouder er wat bij houdt. Ja, en eventueel pak je tussendoor ook Jelmer even weer een volte. Dat je hem ook op die rechterkant net iets meer kan buigen. Dat je daar die verbinding wat houdt aan die binnenteugel. Ja, dat hij net daar wat nagevelijker blijft. Ja, en kijk dan ook, Jelmer, of je straks wat kunt schakelen. Ook een paar keer gewoon een beetje terug. Ja, dus kijk of je zo meteen ook eens een keer een beetje naar een schijnovergang kan rijden, Jelmer. Dat hij een beetje tot dragen blijft komen. Ja, zat. En aan de lange zijde proberen een paar passen weer te verruimen. Juist en daar ook weer een keer naar voren kunnen rijden, zo Franka. Juist en tussendoor ook even een keer een volte. Ja, mag je zo meteen wel ietsje meer voorwaarts weer, Franka. Laat hem heel klein beetje zakken in die hals en dat je daar precies, dat hij net die hand een beetje op blijft zoeken daar. Ja, dat zo, Jelmer, hoor. Dat je hem aan die rechterkant dan een beetje buigzaam kan houden, Jelmer. En dat hij aan die linkerkant zich niet zo vast probeert te houden. En daar weer wat naar voren, Franka. En dat hij zich niet te veel op gaat drukken aan die voorkant. Ja, zo. En dan laat die hals ietsje zakken, zo Franka. Ja, daar. Dat is mooi. En dat je dan weer een beetje naar voren kan rijden. Ja, zo tussendoor ook inderdaad. Franka, zo de overgang nog een keer weer rijden naar de stap. Ja, zo heeft hij genoeg ruimte en lengte, zo Jelmer. Ja, goed, Franka. Zo hoeft hij ook niet sneller te stappen, Franka. Ja, is mooi dat stukje lengte houden. Als jullie ze zo weer op willen pakken naar de draf en dan van hand veranderen. En dan op de linkerhand zo meteen voorbereiden voor de linker galop. Ja, ze dan gerust dus zo meteen aangalopperen op een volte of in een hoek. Zo is hij mooi, Franka. Ook mooie overgang. Ja, dus probeer dit als arbeidstempo te houden. En dan van daaruit kijken of je af en toe ook in die galop, Franka, wat kan schakelen. Ja, kijk of je... Precies, dat is goed, Jelmer, dat je hem af en toe daarin wat activeert. Probeer deze aanleuning zo te houden, Jelmer. En dan ook weer een stukje zo naar voren kunnen rijden. Zat. Dus veel weer opvangen, Jelmer, dat hij dan niet onder je vandaan gaat lopen. Ja, zodat hij hier zo wat gedragen blijft, Jelmer. Het is goed. Zometeen weer de overgang terugrijden naar de draf. Kijk weer even wat je van de galop over kan houden, Jelmer. Ja, dat hij daar dan fanatiek, juist dat.
Dat je hem dan net een beetje meer kan prikkelen naar die galop. Zo ieder voor zich weer van hand veranderen. Laat tussendoor Franka die hals gerust ietsje zakken. Dat hij zich net niet te veel van die hand af probeert te drukken. En dan zo meteen van hand veranderen ook Franka. En dan zo meteen op de rechterhand ook voorbereiden weer even voor de rechtergalop. En weer kijken wat je iets kan schakelen, Jelmer. Ja, zat. Hoeft ook niet te veel hoor, maar dat je wel voelt dat je hem daar inderdaad dan net een beetje fanatieker kan maken. Ja, nog een keer zo, Jelmer, een paar passen naar voren. Dat is zat en weer zo wat opvangen. En dan weer terug naar die draf. En dat je dan in die draf kijkt wat je dus weer een beetje naar voren kan blijven rijden. Dat je weer overhoudt van die galop. Ja, dat. Mooi zo, Franka. Zo weer een beetje opvangen. Dat je hem ietsje terug kunt rijden. Laat hem niet hoger komen voor. Dit is mooi. Dat hij zo blijft rollen. En dan kun je zo meteen op de volte, Franka, weer de overgang terugrijden naar je draf. Overgang een keer gaan maken weer naar de stap, Jelmer. Ja, mooi Franka. Zometeen ook even Franka nog de overgang maken naar de stap. Ja, ze meteen weer uit kunnen schuiven, niet sneller willen, alleen die lengte willen. Goed. Als jullie dan zo meteen nog een keer op willen pakken naar de draf en dat je ze dan in de draf naar het halstrekken laat komen, mag wel van hand veranderen ook inderdaad hoor. Ga op de linkerhand over en pak je ze weer een beetje op en daarna kijken of je naar het halstrekken kan rijden. Ja, kun je hem zo weer oppakken, Jelmer, en dan draven en halstrekken. Dit is goed zo, Franka. Ik zei, je kunt ook aandraven en halstrekken. Het galmt hier. Ja. Ze horen de helft niet. Nee, heel vervelend. Ja, echt heel vervelend hoor. Ja, prima zo, Jelmer hoor. Dus dat je hem daar inderdaad mooi op lengte houdt. Ja, en dat nog een keer in de draf als het kan. Ja, dus Franka, kijken of je nog een beetje meer uit kan schuiven. Dat hij nog net iets meer jouw hand wil volgen. Ja, blijf maar gerust even, Franka, op de volte. En dat je dan kijkt of je hem nog net iets meer kan laten rekken naar beneden. Ja, zo steeds kijken of je inderdaad net dat laatste stukje ietsje meer uit kan schuiven. Dat hij net iets meer wil volgen. Ja, dat. Precies. Ik ga nog één keer, als het kan, Franka, zo van hand veranderen aan de lange teugel. En dan nog één keer in de draf, als het kan, Franka. Vorige keer dacht ik ook, waarom luisteren ze naar zelf? Horen de helft niet. Het is echt zo lastig. Zeiden ze dat? Noemden ze dat? Ja, maar je hoort het ook. Dat zei het gewoon niet echt zo veel te veel. Dat is genoeg hoor, Jelmer. Kun je het goed verstaan, Jo? Maar dat is, oh, dat wel? Oh, oké. Wij gaan betwijfelen. Ja, precies. Ja, genoeg hoor, Franka. Bedankt voor deze presentatie.
U ziet in de baan komen, dames en heren, groep nummer 4. En dat is nummer 11, Rescue van de Demro Stables, sterhengst gereden door Demi van Nuys. En nummer 47, Melle van het Fieldhoes, een ster triple A-hengst van Iris Wijnstra. Met nummer 11, Rescue van de Demro Stables, een sterhengst geboren in 2021. Zijn vader is Menne 496 en zijn moeder is een ster sport A Mary van Deutschen 420. Rescue komt uit Marylijn 50. Hij heeft een verwantschap van 17,62% en een schofthoogte van 1,66 meter. Hij is gefokt door de Demro Stables in Mierlo en in eigendom van de Demro Stables in combinatie met SD Stables ook in Mierlo. With number 11 you see Rescue from the Demro Stables, a star stallion from 2021. Sired by Menne 496 and his dam is a star sport AA mare from Deutschen 420. Nummer 13 Reban mag door naar de veterinair. Nummer 14 Stefan Fieldhues is niet door. Rescue is gefokt door de Demro Stables uit Mierlo en in eigendom van de Demro Stables Mierlo in combinatie met SD Stables ook in Mierlo. En met nummer 47 zit u Melle van het Fieldhoes. Melle is een ster triple A-hengst geboren in 2020. Hij wordt gepresenteerd door Iris Wijnstra. Een zoon van Jurre 495 en zijn moeder is Lotte van het Fieldhoes. Sterpreferente Mary van Dries 421. Melle komt uit Marylijn 65. Hij heeft een verwantschap van 18,23% en een schofthoogte van 1,64 meter. Melle is gefokt in eigendom van de familie Wijnstra uit Marsum. En nummer 47, Melle van het Fieldhues. Als jullie zover zijn, Iris en Demi, mogen jullie wel rustig gaan aandraven. Ja, probeer dit een beetje zo, Demi, als arbeidstempo te houden. Ja, goed. Dus dat hij daar inderdaad ook op zijn eigen benen loopt. Dat hij niet dieper gaat. Dit is mooi. Dat je hem zo een beetje voor je kan houden. Zometeen Iris even licht rijden. Iris, je mag zo meteen wel even gaan lichtrijden. Ja, goed. Zometeen even van hand veranderen. En dan even schakelen zometeen op de diagonaal. Ja, zo houden Iris, dat je hem zo voor je kan houden. Ja, dus vang je hem daar weer wat op, Iris. Een paar passen naar voren rijden, Demi. Ja, en dan weer daar ook opvangen, weer dat je mooi dat arbeidstempo weer houdt, Demi. Nog een keer kijken of je een keer kunt schakelen, zo Iris. Ja, zo, prima Iris. En dan tussendoor even een keer een volte, dat je hem wat nagevelijk ook kan houden. Daar is hij mooi, Iris. Dat je hem dat stukje er doorheen kan vragen. Dit is een mooi tempo zo, Demi. Pak zo meteen nog even een keer de overgang naar de stap. Ja, dit is mooi. Dus dat hij ook inderdaad zo die lengte houdt weer aan die voorkant, Demi. Dat is mooi, dat hij daar je hand wat wil volgen. Dus niet te snel willen, dat hij die pas wel kan afmaken. Iris zo zat, zo heb je ook mooi die lengte erin.
Pak ze zo meteen weer op naar de draf en dan een keer van hand veranderen. En dan zo meteen op de linkerhand voorbereiden voor de linker galop. Dus zo oppakken naar de draf en dan zo van hand veranderen. Ja, en dan zo meteen kun je ergens aangalopperen, keurig Iris. Ook weer kijken of je een beetje kunt schakelen zo meteen Iris in die galop. En dat kan prima ook Iris een keer op de volte, dat je een paar passen naar voren rijdt. Dat is netjes zo Demi. Daar galoppeert hij fijn en dan blijft hij ook mooi op zijn eigen benen lopen. Ja, zat. En dan kun je hem daar weer wat opvangen. Ja, mooi teruggereden zo ook Iris. Kunnen jullie zo meteen weer de overgang terugrijden naar de draf. En dan van hand veranderen. Kijk wat je van die galop ook weer over kan houden. Iris, schakel weer zo'n stukje. Ja, precies. Dat is goed. Ja, dus dan weer naar voren houden. Mooi Iris, een beetje hol maken aan die binnenkant. En dan zo meteen voorbereiden voor de rechte galop. Iris en Demi. Ja, dat je hem zo wat voor je kan houden inderdaad, Demi. En ook op deze kant zo meteen weer Iris kijken of je een keer een tempowisseling kan rijden. Dat is een mooie houding zo, Demi. Goed, ook weer kijken of je een paar passen naar voren zou kunnen rijden, Demi. Ja, zat. Goed, en weer wat opvangen. Ja, daar ook weer nagevelijk Iris. Juist, en dan weer terug naar je draf. Ja, mooi teruggereden zo Iris. Juist, en dan kunnen jullie zo meteen in de draf naar het halstrekken gaan werken. Mag gerust op de volte. Kijk of je zo Demi jouw hand wil volgen naar beneden, netjes. Ja, zo, goed, dat je zo die lengte kan krijgen. Precies. Dus kijk of je nog een beetje meer uit kan schuiven, Iris. Verder netjes hoor, tempo ook goed. Ja, zo prima. Mogen jullie zo overgang gaan maken naar de stap. Ja, prima. En bedankt voor deze presentatie.
We zijn inmiddels toe aan groep nummer 5. En dat zijn de nummers 9 en 10. Sven van de Wetsensbos, sterhengst, gepresenteerd door Frank Aloos. En nummer 10 is Jimmy van der Meijkade, sterhengst. Die wordt gereden door Tao Negishi. U ziet met nummer 9 Sven van de Wetsenbos, een sterhengst uit 2021. Zijn vader is Tiemen 503 en zijn moeder is een ster Merrie van Michiel 442. Sven wordt gepresenteerd door Franka Loos. Hij komt uit Merrielijn 15, heeft een verwantschap van 18,11% en een schofthoogte van 1,64 meter. Nou, de goede kijkers hadden dat ongetwijfeld al gezien. Er is even een paardenwissel geweest. U ziet niet nummer 9, maar nummer 24. En dat is Tobias van Zweeg. En Tobias wordt ook gepresenteerd door Frank Aloos. Hij is een sterhengst uit 2022. Zijn vader is Detmer 519 en zijn moeder is een stermerrie uit Marcus 491. Tobias komt uit de stam 25. Hij heeft een verwantschap van 18,37% en een schofthoogte van 1,59 meter. Tobias is gefokt door Lambert Postma uit Bornswaag en in eigendom van de families De Boer en Hoekstra uit Sint-Johannesga, Oosterzee. Nummer 11, Rescue van de Demro Stables, gaat niet door. Nummer 47, Melle van het Veldhuis, onder voorbehoud van veterinair, door. En in deze groep 5 ziet u ook de hengst Jimmy van der Meijkade. En Jimmy wordt gepresenteerd door Tao Negishi. Jimmy is geboren in 2021, sterhengst. En zijn vader is Jebbe 500 en zijn moeder is een kroon dubbel A-merrie van Jouwe 485. Jimmy komt uit Merrielijn 27. Heeft een verwantschap van 18,05% en een schofthoogte van 1,62 meter.
Jimmy is gefokt door We zien nu in de baan Willem nummer Lokhorst 10, Jimmy en van de Alice Meijkade. Bloemendaal uit Ederveen en in eigendom van Willem Lokhorst. With number 10 you see Jimmy van de Meijkade. He's a star stallion from 2021. Sired by Chebbe 500 and his dam is a Crown Double A mare from Jouwe 485. Jimmy descends from mare line 27. He has a kinship of 18.05% and his height with us is 1.62. Jimmy is bred by Willem Lokhorst and Alice Bloemendaal from Ederveen and owned by Willem Lokhorst. Jimmy is being presented by Tao Negishi. And with number 9, Sven van Wetsensbos, a star stallion also from 2021. Sven is sired by Tiemann 503 and his dam is a star mare from Michiel 442. Sven descends from mare line 15. He has a kinship of 18.11% and his height with us is 1.64. Sven is bred by WD Sisverda in Harlingen and owned by the family De Boer en Sisverda. Dit is een mooi tempo zo, Franka. Ja, zo daar ook weer touw hoor. Dat je hem aan de voorkant, als hij zich een beetje ontspant, dat je ook kijkt of je het een beetje af kan laten vloeien. Ja, zo. Goed, dat hij zich net iets meer zo geeft en een beetje los gaat laten. En doe je tussendoor, Franka, gerust een keer weer een volte. Dit is netjes zo. Dus tussendoor gerust een keer een volte inderdaad. Pak zo meteen tussendoor nog een keer de overgang weer even mee naar de stap. En daar vooral ook touw dat je iets weer uit kan schuiven naar beneden. Ga zo touw ook een keer van hand veranderen in de stap. En dan kun je hem zo weer oppakken, Franka, en dan zo meteen voorbereiden voor de galop. Ja, dus kijk een beetje zo wat laag in kan stellen in dat touw in die stap. En dat hij dan wat uitschuifbaar wordt. Juist zo, mooi die rust erin houden. Juist, kun je hem zo meteen gaan aandraven touw. En dan kijken of je aan kunt galopperen op deze hand. Dus zo meteen, Franka, tussendoor ook even een keer een grote volte. En dat je iets die rust ook in die galop kan krijgen. Ja, zo, dat hij zich daar nou net iets meer ontspant in die galop. Ja, zo. Dus ook dat hij ook niet harder gaat, Franka. Dat hij hier inderdaad wat meer ontspant en op zijn eigen benen blijft lopen. Dat is goed. Dan zo meteen touw een keer weer rechtuit, hoefslag volgen. Dat is een mooi tempo zo touw. Ja, goed. En dan kunnen jullie zo meteen weer de overgang terugrijden naar de draf. Ja, beter touw. Goed. Zometeen van hand veranderen. Kijk of je op de diagonaal ook touw een keer een pasje kan verruimen. Ja, probeer die rust er een beetje in te houden, Franka. Dat hij dan niet te overijverig wordt. Ja, zo. Dat je daar weer wat kan ontspannen, is beter. En dan zo meteen op de rechterhand ook gaan voorbereiden voor de rechtergalop. Ja, netjes zo touw. En dan ook als hij zich wat laat rijden, zodat je dan weer wat kan schakelen, ook touw. Ja, zo. Netjes gereden touw. Dus daar probeer een beetje te blijven ondersteunen aan die binnenkant. Dat hij niet naar binnen valt.
En dan hoefslag volgetouw. Ja, blijf maar wat op de binnenhoefslag, dat is niet zo erg. Ja, zo. Goed. En dan doe je zo meteen een keer een voltetouw en dan pak je de overgang weer naar de draf. Ja, en dat je hem dat stukje er net wat door kan houden, Franka. Dit is goed, dat hij daarna geeflijk blijft. En dat je dit tempo zo wat kan houden, dat hij niet te gehaast wordt. Ja, dus doe nog een keer een tempowisseling in de draftouw op de lange zijde. Dat is mooi zo, Franka, dat je zo die balans kan houden in die galop. En dan zo meteen ook Franka de overgang gaan rijden naar de draf. Ja, dus rij nog een keer een tempowisseling, Franka. Ja, zat. Goed, en dan mogen jullie zo meteen in de draf naar het halstrekken laten komen. Gerust ook weer even op de volte. Ja, dus dit en dat hij daar inderdaad dan, Franka, wat meer je hand wil gaan volgen. Ja, dat je net iets meer die hals kan laten zakken. Ja, blijf maar even op de voltetouw, juist. En dan kijken of je dus nog net iets meer ook achter je hand aan wil komen, touw. Ja, zo, dat hij daar wat loslaat. Goed zo, nog een keer weer precies. Dat je een beetje aanvraagt vanuit die binnenteugel. En dat hij dan die hals laat dalen. Goed zo. En mag je ook overgang gaan rijden naar de staptouw. En bedankt jullie ook voor deze presentatie. U ziet de groep nummer 6, dames en heren. En dat zijn de nummers 16 en 63. En bij nummer 16, Sietse van HMV. Sietse is een ster AAA hengst, geboren in 2021. Zijn vader is Arend 515 en zijn moeder is Juffrouw P. Ster Sport AA Merrie van Sipke 450. Sietse komt uit de Meridijn 163. Hij heeft een verwantschap van 17,37% en een schofthoogte van 1,61 meter. Hij is gefokt door Vriesenstal van HMV in Olst en een eigendom van H. van der Waal uit Hoge Zwaarloe. With number 16 you see Sietse van HMV. He is a star AAA stallion born in 2021. Sietse is sired by Arend 515 and his dame is Juffrouw P. She is a star sport AA mare from Sipke 450. Sietse descends from Mareline 163. He has a kinship of 17.37% and his height with us is 1.61. Bred by Vriesenstal van HMV in Olst and Sietse is owned by H. van der Waal in Hoge Zwaarloe. And he is presented by Marijke Boele.
En met nummer 63 ziet u Sieboud AR, een sterhengst, ook weer uit 2021. Zijn vader is Wieboud 511, zijn moeder Meinoud 2 van de Homar, sterpreferente Dul A-merrie van Tjalle 454. Sieboud komt uit merrielijn 28. Hij heeft een verwantschap van... Nummer 9, Sven van het Wetsenbos, is onder voorbehoud door en mag naar de veterinair. En nummer 10, Jimmy van der Meijkade, is niet door. With number 63, you see Sieboud AR, a star stallion from Wieboud 511. Born in 2021, he has a kinship of 17.2%. His height and width is 1.68 and he descends from mare line 28. His dam is a star preferent double A mare from Tjalle 454. Sieboud is bred by Age Okkema en R.S. Visser in Budaard en owned by the family Age Okkema in Siegerswoude. Nog een kleine correctie, het was nummer 24 die door was, Tobias van Sveeg. And number 63 is presented by Jelmer Ketelaar. We hebben nu in de baan nummer 16 Sietse van HMV en Sieboud AR. Nummer 63. Ja, daarom. Dus als jullie zover, jullie hadden al even een stukje gedraafd, dus als jullie weer zover zijn, mag je wel weer gaan aandraven. Even een keer van hand veranderen. Ja, kijk vooral inderdaad zo Jelmer dat je die rustig een beetje in kan houden. En dan Marijke zo meteen van hand veranderen. Kijken of je zo een beetje kunt schakelen, Jelmer. Ja, zo. Kijken of je nog zo meteen een heel klein beetje meer kunt activeren achter Jelmer. Als je een paar passen naar voren wil rijden, zo. Ja, dat. Goed, en dat je dan zo weer je arbeidstempo opzoekt. Dat hij wat meer zo blijft dragen. Dat zat zo Marijke. Daarom denken dat je hem af en toe wat probeert voor op lengte te houden. Pak zo meteen nog een keer tussendoor de overgang naar de stap. Ja, en kijk of je zo'n beetje die lengte kan laten maken in dat stappen, Marijke. Ja, dus vooral dat hij niet te gehaast gaat, maar dat je dan inderdaad kijkt wat je wat kan uitschuiven. Ja, zo. Ja, dat hij daar die pas blijft afmaken. Nou kunnen jullie ze zo weer oppakken naar de draf.
En dan zo meteen nog een keer weer van hand veranderen. En dan eventueel op de diagonaal kijken of je een paar passen ook kan verruimen. Dus als je wat ontspanning hebt, weer ook aan die voorkant, Marijke, kijk of je dan ietsje uit kan schuiven weer aan die voorkant. Dat hij zich net niet te veel probeert op te drukken. En dan op de linkerhand zo meteen gaan voorbereiden voor de galop. Pak tussendoor ook even een keer weer een volte in de galop. En kijk of je dan daarin ook Marijke wat kan schakelen. Dat hij net een klein beetje meer wil rekken. Ja, zo dat. Dat is zat. En dan weer wat op kunnen vangen. Zonder dat hij zich dan te veel voor gaat opdrukken. Maar ja, kijk of je daar inderdaad zo wat voor je kan houden, Jelmer. Juist daar. Ja, dat hij niet te veel duwt in die galop. Kijk of je nog een paar passen Jelmer zo kan verruimen. Dat is zat. En zo weer opvangen. En zo ieder voor zich weer de overgang gaan maken naar de draf. En zo meteen van hand veranderen. Ja, zo mooi Marijke. Kijken wat je inderdaad van die galop dan weer over kan houden. En dan op de rechterhand ook zo gaan voorbereiden voor de rechtergalop. Ja, zodat hij daar wat blijft rollen zo Marijke. Ja, zo. Kijk ook of je een paar passen weer wat naar voren kan rijden, Marijke. Ja, zat. En vang je daar weer op. Daar kijken we het naar buitenkant drukken, Jelmer, dat hij niet door je binnenbeen te veel valt. Juist, en dan de overgang zo meteen beide weer terugrijden naar de draf. Ja, kijk wat je daarvan over kan houden inderdaad, Jelmer. Overgang nog even naar de stap. Ja, en als jullie ze dan zo meteen in die draf weer op willen pakken en zo naar het halstrekken willen laten komen. Dus mag je zo gaan aandraven en dan zo meteen in de draf naar het halstrekken toe gaan rijden. Ja, zo. Kijken wat hij daar wat uit wil schuiven, Marijke. Tempo is goed. Dat hij mooi zo op zijn eigen benen blijft lopen. Ja, allemaal zo netjes. Zo nog even een keer van hand veranderen aan de lange teugel. Ja, zo mooi, Jelmer. Dus dat hij dat stukje inderdaad blijft rekken. Goed, Marijke. Mogen jullie zo de overgang gaan maken naar de stap. En bedankt voor deze presentatie. En dames en heren, we gaan een kwartiertje pauzeren naar groep nummer 6. En dat betekent dat wij rond de klok van 9:30 weer terug zijn met groep 7.
Ladies and gentlemen, we have a short break of 15 minutes and we'll be back at 9:30. Het bleek net dat er paarden zijn verwisseld en wij zijn hier van de jury niet van op de hoogte. Wij houden ons aan het schema wat in het boekje staat en we gaan geen paarden meer verwisselen.
En dames en heren, we starten weer met groep nummer 7. En dat zijn de Tjorre Evas W. Sterrengs met nummer 59. En hij wordt gepresenteerd door Iris Wijnstra. En met nummer 1, Ties van der B. Een sterhengste gepresenteerd door Demi van Nuis. Tjorre Evas is een zoon van Elias 494. En zijn moeder is een sterpreferente Mary van Ulbert 390. Hij is geboren in 2022, komt uit Marylijn 25, heeft een verwantschap van 17,47% en een schofthoogte van 1,62 meter. Tjorre Evas is gefokt door Evert Wind en Astrid Helderweg uit Zevenhuizen en in eigendom van Harm de Jong en Jikke van der Sijp in Oude Haske. En met nummer 1 ziet u Ties van der B. En Ties is een sterrengs, ook geboren in 2022. Een zoon van Waander 512. En zijn moeder is een stermerrie van Rindert 406. Ties komt uit de Marylijn 103. Heeft een verwantschap van 17,83% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt door H.A.J. van Bussel uit Ommel en in eigendom van SD Stables in Mierlo en Jeffrey en Mary Ann Mars uit Amerika. Wij wensen Iris en Demi veel succes met hun presentatie. Hadden jullie zo meteen weer even van hand willen And veranderen? ladies and gentlemen, this is group number 7. With number 59, you see Tjorre Evas V. He's a star stallion born in 2022. Sired by Elias 494. And this dam is a star preferent mare from Ulbert 390. Tjorre descends from airline 25. He has a kinship of 17.47%. And his height width is 1.62. He is bred by Evert Wind en Astrid Helderweg in Zevenhuizen en owned by Harm de Jong en Jikke van der Sijp in Oude Haske. And with number 1 you see Ties van der B, also a star stallion born in 2022, sired by Waander 512, and his dam is a star mare from Rindert 406. Ties descends from Marylijn 103. He has a kinship of 17.83%. And his height with us is 1.65. Ties is bred by H.A.J. van Bussel uit Ommel and owned by SD Stables and Jeffrey and Mary Ann Mars in the United States. Tjorre and Ties are being presented by Iris Wijnstra en Demi van Nuis. Ja, niet sneller ook willen eigenlijk. Alleen maar kijken zo Iris, dat je zo kan uitschuiven. Dit is een mooi staptempo zo Demi. Kunnen jullie zo meteen weer gaan aandraven en een keer weer van hand veranderen? Ja, kijk, hem zo naar Gevelen kan houden inderdaad Iris, dat hij dit stukje erdoor blijft. Dit is een goed tempo zo Iris. Zo heb je hem ook goed voor je. En dan zometeen van hand veranderen dus ook Demi. En dat jullie zometeen op de linkerhand gaan voorbereiden voor de linker galop. Pak dan ook tussendoor weer even in de galop een volte. Dit is ook een mooi tempo zo, Demi. Ja, en kijk of je ook een beetje die rust in die galop kan krijgen, Demi. Dus dan tussendoor ook weer even een volte, dat hij ook op die lange zijdes niet te loperig wordt. En kijk zo Iris of je in die kan blijven schakelen. Een paar passen weer naar voren, zo Iris. En doe maar ook gerust dan weer even op een halve grote volte tussendoor. Nou, nog een keer Iris, kijken of je iets kunt verruimen. Ja, dat is zat Iris hoor.
Ja, vooral dus die rust er een beetje in zo Demi. Dat hij ook in die galop wat blijft dragen. En dan zometeen mogen jullie weer overgang maken naar de draf. Ja, zo kijken of je daar weer wat op kunt vangen, zo Demi, braaf. Ja, en dan rustig die overgang en dan zometeen van hand veranderen. Daar wordt het tempo dan ook beter, zo Demi. Zo van hand veranderen. En dan op de rechterhand zometeen ook voorbereiden voor de rechter galop. Dit is een mooi tempo zo hier eens in die draf. Heb je die houding ook goed? Ja, netjes aangesprongen. Dit is ook een mooi tempo in die galop zo hier eens. Dus neem de tijd voor dat aanspringen zo Demi. Ja, dat hij zo'n beetje onder je blijft, dat je daar, ja goed. Ja, zo, dat je probeert inderdaad een beetje die rust in die galop te vinden. En anders doe je dus Demi weer die volte, hoor. Dat is netjes zo, Iris. Kijk of je een paar passen kan verruimen op die lange zijde, Iris. Ja, genoeg hoor. En dan weer wat op kunnen vangen. Als je maar voelt dat hij tussendoor een beetje weg wil. En Demi juist inderdaad dat je die rust er wat in kan houden. Ja, zo. Dat is beter zo, Demi. Dat hij gewoon net niet te loperig wordt. Zometeen beide weer overgang maken naar de draf. Kijk weer wat je van de galop weer kan overhouden. Ja, een paar passen verruimen zo, Iris. Ja, en weer wat opvangen, Iris. En een overgang naar de draf zo, Demi. Juist ook een paar passen proberen te verruimen, Demi. En dan zometeen beide nog even een keer de overgang weer naar de stap. Ja, daar stapt hij goed zo, Iris, dat je die lengte wat kan houden. Dat je weer kijkt inderdaad zo, Demi, of hij die hals in die stap wat wil laten zakken. Dat je daar wat kan uitschuiven. En dan kunnen jullie ze zo nog een keer weer oppakken naar de draf. En dan in de draf zometeen naar dat halstrekken toe gaan werken. Ja, dus kijk eventueel zo, Demi, dat je hem op de volte houdt. En dat hij dan wat jouw hand wil gaan volgen. Dat is netjes zo, Iris. Ja, zo kijken wat je wat uit kan schuiven. Ook weer Iris daar netjes. Zometeen nog een keer van hand veranderen aan de lange teugel. Dan wordt hij beter zo, Demi, hoor. Ja, daar, goed zo. Ja, zo, dat is netjes, Iris. En dan weer kijken of je dat laatste stukje nog een beetje zijn hals weer laten zakken. Mogen jullie zo overgang maken naar de stap. En bedankt voor deze presentatie.
Dank jullie wel, Iris en Demi, voor de presentaties van nummer 59 en nummer 1. We lopen inmiddels een klein half uurtje voor in het programma. Voor degenen die nog de hengsten gaan presenteren dadelijk. En we zijn inmiddels toe aan groep nummer 8. En dat zijn de nummers 40 en 26. En 40 is Valentijn het Olde Landschap, een sterhengst uit 2022. Hij wordt gepresenteerd door Meerte Pijper. En met nummer 26, Kim SR, een sterhengst die gepresenteerd wordt door Jelmer Ketelaar. En Kim is geboren in 2021. Valentijn is een zoon van Tierde 501. En zijn moeder is Nel van de Banhoeve, het stermerrie van Maurus 441. Hij komt uit merrielijn 101, heeft een verwantschap van 18,29% en een schofthoogte van 1,65 meter. Valentijn is gefokt door A.E. Arnink uit Kring van Dort en in eigendom van J.J. van der Meulen junior en Hessel Douwe de Jong. En met nummer 26 ziet u Kim SR, sterhengst uit 2021. Zijn vader is Bastiaan 510. Zijn moeder is Amarens SR, een stermerrie van Tjalle 454. Kim komt uit merrielijn 50. Heeft een verwantschap van 17,79% en een schofthoogte van 1,66 meter. Hij is gefokt door Sjoerd Ruiter uit Nijbeets en in eigendom van Johan Veenstra en Wesley Deling uit Zumarum. Meerte en Jelmer, veel succes met jullie presentatie. Nummer 59, Tjorre Eva Zwee. Onder voorbehoud van veterinair door. Nummer 1, Ties van der B, niet door. You see in the ring group number 8. That's number 40, Valentijn het Olde Landschap. Star Stallion born in 2022. He's sired by Tiede 501. And his dame is Nel van de Banhoeve. She's a star mare from Maurus 441. Valentijn descends from mareline 101. He has a kinship of 18.29% and his height at withers is 1.65. Valentijn is bred by A.E. Arnink in Kring van Dort and owned by J.J. van der Meulen Junior, Hessel Douwe de Jong. And he is being presented by Meerte Pijper. And with number 26, you see Kim SR, also a star stallion born in 2021. Sired by Bastiaan 510, and his dame is Amarens SR, a star mare from Tjalle 454. He descends from hairline 50. He has a kinship of 17.79%, and his height at withers is 1.66. Kim is bred by Sjoerd Ruiter in Nijbeets and owned by Johan Veenstra en Wesley Deling in Zumarum. Zometeen even een keer ook van hand veranderen. Kijken of je weer even een tempowisseling mee kan nemen. Houding daar zo goed, Jelmer, hoeft ook niet hoger. Kijk of je een beetje zo voor je kan houden. En dat hij daar op zijn eigen benen blijft lopen. Ja, en kijk of je dan die diagonaal eventueel kunt gebruiken. Meerte om een paar passen te verruimen. Zo van hand veranderen. Ja, kijken of dat volgende lange zijde nog een keer kan, Meerte. Dat je kijkt of je ietsje kunt laten verruimen. Een beetje zo voor je houden. Dat hij net iets meer lengte gaat maken daar in die pas.
Ja, kijk, om daar vooral wat nagevelijk kan houden, Jelmer. Eventueel doe ik een keer volte tussendoor. Dat zat zo, Mirte. Ja, zo, goed, Jelmer. Dat je hem daar inderdaad zo een beetje fijner erdoor kan houden, Jelmer. Dat hij wat losser blijft, wat nagevelijker blijft. Nog een keer weer die lange zijde zo, Mirte. Kijk of je weer ietsje kunt verruimen. Anders doe je weer de volte, Jelmer. Als hij wat te sterk wordt. Ja, dat is zat, Mirte. Dan krijgt hij net iets meer lengte in die pas. Ja, zo. En als hij dan een beetje onder je blijft, Jelmer, dan weer zo hoefslag volgen. Ja, deze houding zo, Mirte. Ja, zo dat. En weer van hand veranderen. Ja, daar heb je hem er goed door, Jelmer. Dus dat hij zich dan net niet te strak kan maken. Ja, zo. En anders doe je dus even die volte om hem wat nagevelijk te houden. Ja, en op de linkerhand ook tussendoor gerust een keer een volte. En dan zometeen gaan voorbereiden voor de linker galop. En dan gerust ook even vanuit de volte zo meteen aangalopperen. Hier heb je hem er fijn door zo, Jelmer. Dat hij dit stukje nagevelijk blijft. En dan straks inderdaad zo weer kijken of je hoefslag kunt volgen, Mirte. Met eventueel een paar passen verruimen. Ja, kijk hem vooral daar wat aan de gang kan houden, Jelmer. Dat hij voldoende sprong houdt. En dat hij ook in die galop zo na blijft geven. Dat is zat, Mirte. Doe maar weer volte, Jelmer. Vooral als je voelt dat hij wat balans verliest. Daar heb je hem goed zo, Mirte. Tempo ook netjes. Ja, zo. In die wending heeft hij het dan gewoon net even makkelijker om aan de gang te blijven, Jelmer. Zometeen mogen jullie weer overgang maken naar de draf. Ja, kijk wat je weer van die draf over kan houden. Kijk of je een paar passen Jelmer kan verruimen. Ja, zo. En dan zometeen ieder voor zich weer van hand veranderen. En dan zo meteen op de rechterhand ook weer even voorbereiden voor de rechtergalop. En ook dan gerust eerst weer even Jelmer op de volte. Hier heb je hem netjes voor je zo, Mirte. Tempo ook zo goed. Ja, netjes, Mirte. En als hij daar inderdaad goed voelt, kun je ook weer een beetje dat schakelen, Mirte, in die galop meenemen. Ja, zo heb ik net opgeschreven. Goed hier, dat je hem zo er een beetje voor kan houden, Mirte. Ja, zo. En dan doe ik hier op een halve grote volte. Mirte, een paar pasjes verruimen. En daar dan zo meteen weer op de volte ook, Jelmer. Hè, dat hij in die galop nagevelijk blijft. Precies, en dat je hem er zo'n beetje fijn door kan houden. Netjes zo, Mirte. Mogen jullie zo weer overgangen gaan rijden naar de draf. Ja, kijk wat je daar weer van over kan houden. Vooral die nagevelijkheid weer, Jelmer. Zometeen een keer weer overgang naar de stap. Ja, kijk wat je inderdaad daar weer die hand kunt laten volgen, zo, Jelmer. Ja, precies, dat hij vooral daar, dat is goed. Dat hij voldoende rekt. Zo goed, Mirte, daar heb je voldoende lengte ook aan die voorkant. Nou, pakken jullie ze zo rustig weer op.
En dan zometeen in die draf ook nog even naar dat halstrekken toe gaan werken. Braaf. Ja, kijk maar even of jullie op de volt even wat naar dat halstrekken kunnen gaan werken. Ja, kijk of je daar inderdaad weer een beetje uit kan schuiven, zo Mirte. Dat hij nog een beetje meer achter je hand aan wil komen. Helemaal goed. Dus dan blijft hij ook een beetje nagevelijker daar naar beneden. Zo nog een keer, als het kan, van hand veranderen. Nog een rondje zo linksom naar dat halstrekken toe. Ja, zo dan weer kijken, zo Mirte, of je dat laatste stukje een beetje wil rekken. Jelmer ook eventueel weer op die volte dus. Dat je wat na kan laten, daar, dat stukje Jelmer. Dat hij dan inderdaad wat makkelijker uitschuift. Daar los weer laten. Braaf. Ja, zometeen ook Mirte overgang naar de stap. Ja, probeer zo die lengte te houden, Mirte. En bedankt voor jullie presentatie. En dat was groep 8, dames en heren. Valentijn en Kim. En we vervolgen met groep 9. En groep 9, dat zijn de nummers 41 en nummer 9. Nummer 9 is gewisseld met 24. Dus nummer 41, Timon D.J. Een sterhengst, die wordt gepresenteerd door Iris Wijnstra. En nummer 9 is Sven van Wetsensbos. En die wordt gepresenteerd door Franka Loos. En daar is hij dan, nummer 9, Sven van Wetsensbos. Een sterhengst, geboren in 2021. Een zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Lisette van Wetsensbos. Een stermerrie van Michiel 442. Sven komt uit de merrielijn 15. Heeft een verwantschap van 18,11% en een schofthoogte van 1,64 meter. Sven is geboren in maart
En hij is gefokt door W.D. Cieswerda in Harlingen en in eigendom van de families De Boer en Cieswerda. En Sven wordt gepresenteerd door Franka Loos. En met nummer 41 ziet u Timon D.J., een sterhengst geboren in 2022. En Timon is een zoon van Wieboud 511. En zijn moeder is Doutsen D.J., een stermerrie van Tjalle 454. Timon wordt gepresenteerd door Iris Wijnstra. Hij komt uit Merrielijn 44, heeft een verwantschap van 17,67% en een hoogtemaat van 1,64 meter. Timon is gefokt door A.P. de Jager uit Nuis en in eigendom van familie Age-Okkema in Siggerswoude. Wij wensen Iris en Franka veel succes met hun presentatie. Nummer 40, Valentijn is niet door. Nummer 26, Kiem S.R. op voorbehoud door. And ladies and gentlemen, you see group number 9. That's numbers 41, Timon D.J., presented by Iris Wijnstra. And number 9 is changed with number 24. You've seen him before, and this is number 9. And that's Sven van Wetsenbos, a star stallion, presented by Franka Loos. Number 41 is Timon D.J. He's born in 2022. Sired by Wieboud 511. His dam is a star mare from Tjalle 454. He descends from mare line 44. He has a kinship of 17.67% and his height with us is 1.64. Timon is bred by A.P. de Jager in Nuis and owned by the family Age-Okkema in Siggerswoude. And with number 9, Sven van Wetsenbos, star stallion born in 2021. Sired by Timon 503, and his dam is Lisette van Wetsenbos, a star mare from Michiel 442. Sven descends from line 15. He has a kinship of 18.11% and his height with us is 1.64. Sven is bred by W.D. Cieswerda in Harlingen and owned by the families De Boer and Cieswerda. Dit is zo netjes, Iris. Kun je de volgende lange zijde, Iris, een keer een tempowisseling meenemen. En ook zo, Franka, kijk of je zo een keer kan schakelen. Ja, dat is ook een mooie houding zo, Franka, hoor. Pak zo meteen ook even een keer een volte tussendoor in de draf. Ja, prima. Vooral omdat je mooi zo ook open aan de voorkant kan houden, Franka. Daar is hij fijn. Ja, zo prima. Iris, dan ook een paar pasjes even verruimen. Ja, zat.
Mooi, zo nog een keer weer van hand veranderen. Pak op de diagonaal nog eens een keer weer een tempowisseling als het lukt. En dat jullie dan zo meteen op de linkerhand kunnen voorbereiden voor de linker galop. En dus ook gerust weer even zo meteen op de volte in die galop. Tussendoor en ook even dat je de tempowisseling mee kan nemen in de galop. Ja, dus dat hij inderdaad in die galop ook zo blijft rollen, Franka. Dus af en toe kun je wel ietsje lager instellen. Dat hij nog net iets meer door die rug blijft galopperen. Iris netjes daar zo. Als hij goed voelt kun je ook even een paar passen Iris zo verruimen. Ja, mooi zo Iris. Ja, zo Franka hoor. Dus dat hij inderdaad daar vooral zo wat meer blijft rollen. Goed. Iris netjes daar zo. Kunnen jullie zo meteen weer voorbereiden voor de overgang naar de draf. Ja, is mooi de tijd nemen. Ja, kijk meteen wat je weer van die galop over kan houden, Iris. Zo een beetje actiever maken. Ja, zo goed. Zo meteen even een keer de overgang naar de stap. Prima zo, Franka. Ook mooi nu in die houding. Zo meteen even een stukje stappen. Zo meteen in een stap even van hand veranderen. Ja, zo stapt hij ook goed, Franka. Hoeft hij ook niet in een hoger tempo. Ja, kijk vooral inderdaad, Iris, dat je daar zo wat uit kan blijven schuiven. Dat hij die lengte wat pakt. Ja, zodat hij vooral inderdaad zo vlijtig blijft en dan jouw hand weer wil volgen. Dat hij zich niet opdrukt. Ja, daar, zo. Hij moet net even dat ritme weer hebben daar. Het is net niet te snel. Pak ze zo rustig weer op deze hand naar de draf. En dan kunnen jullie zo meteen aangalopperen ook op de rechterhand. Ja. Mooi zo, Franka. Zo galoppeert hij ook mooi in zijn houding. Blijft hij ook mooi door die rug. Neem de tijd voor het aangalopperen. Zo, Iris. Ja, zo. En dan kun je dan ook kijken of je ergens misschien een tempowisseling kan rijden. Franka. Ja, zat hoor. Tussendoor nog even eventueel die volte meenemen. Iris goed. Zo mooi voor je houden. Zo mooi blijven rekken. Ja, zat. En dan zometeen weer naar je overgang draf. Ja, zo is hij goed, Iris. Probeer zo mooi voor je te houden. En dan in die draf mag je al wel beginnen, Iris. Wat naar het halstrekken te werken. En Franka zo ook. Ja, prima. Dus inderdaad gerust even weer vanuit die volte. Kijken of ze die hand willen volgen. Kun je straks even met het halstrekken van hand veranderen. Zo inderdaad ook weer op deze hand. Kijken of je nog een beetje meer erin kan laten zakken. Franka, tempo is zo goed. Kijken of je wat uitschuifbaar wil, dat hij je hand wat volgt. Iris zo netjes. Nog dat laatste stukje ook een beetje doorvragen. Iris, weer naar beneden. Ja, dat super. Mogen jullie overgangen gaan maken naar de stap.
Ja, dat is Satso Franca. En dan vooral dus net die net niet te gehaast gaat daar weer. Dat is goed zo, Iris. Ja, zo. Dat je net ook voelt dat je dat ritme kan houden. En bedankt voor jullie presentatie. En alweer bij groep 10 aanbeland. Dat zijn de nummers 45 en 31. En voor 45 ziet u hier al in de baan. En dat is Tjonge van Wetterzicht. Een sterhengst uit 2022. En Tjonge wordt gepresenteerd door Marijke Boelen. Hij is een zoon van Vonger 478. En zijn moeder is Yildau van Wetterzicht. Een sterpreferente merrie van Tjalle 454. Tjonge komt uit de stam 70. Hij heeft een verwantschap van 17,79% en een schofthoogte van 1,62 meter. Tjonge is gefokt en in eigendom door Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen uit Vollega. En u ziet de eigenaren door het beeld lopen. Het betekent dat zij bij de HKC geraadpleegd en gehoord hebben hoe het met hun hengst verder gaat. Aan het eind van de dag zullen wij die uitslagen ook op de site en op onze socials publiceren. Want de hengsten die doorgaan, gaan eerst nog langs een veterinaire keuring voordat ze definitief groen licht krijgen. Nummer 41, Timon DJ, onder voorbehoud van veterinair door. Nummer 9, onder voorbehoud van veterinair door. En met nummer 31 ziet u Tinus van Hameren, sterhengst uit 2022. En hij wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. Tinus is een zoon van Berend 517 en zijn moeder is Minke van Hameren, een sterpreferente merrie van Lodewijk 431. Tinus komt uit de merriestam 219, heeft een verwantschap van 17,81% en een schofthoogte van 1,67 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Ozinga Timmermans in Vrouwenparochie. Marijke en Jelmer, veel succes met de presentatie. Als jullie zover zijn, mag je al... Here we go already with group number 10, and that's number 45 and 31. 45 is Tjonge van Wetterzicht. He is a star stallion born in 2022, sired by Vonger 478. And his dam is a star preferent mare from Tjalle 454. Tjonge descends from mare line 70.
He has a kinship of 17.79% and his height at Withers is 1.62. Jonge is bred and owned bij Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen in Volga. And he is being presented by Marijke Boelen. With number 31 you see Tinus van der Hameren, also a star stallion born in 2022. Sired by Beant 517 and his dam is Minke van der Hameren, a star preferent mare from Lodewijk 431. Tinus descends from mareline 219. He has a kinship of 17.81% and his height at Withers is 1.67. Tinus is bred and owned by the family Ozinga Timmermans in Vrouwenparochie. Hindert niks. Rij eventueel gewoon eens een keer door als het zo uitkomt, hoor. Doe zo daar ook eens een keer een volte weer, Marijke. Dat hij ook daar zijn aandacht erbij houdt. Ja, dat stukje moet hij er zo door blijven, Jelmer. Hier. En dat je er dan wat tegenaan kan blijven rijden. Ja, zo. Dat hij vooral inderdaad zo op zijn eigen benen blijft lopen. Niet te veel trekt aan jouw hand. Dit is beter, Jelmer, hoor. En op deze kant inderdaad ook zo, Marijke. Pak hier straks ook even een keer grote volte. Jelmer, kijk of je zo meteen die lange zijde een klein beetje kan verruimen. Ja, dus dat hij zich niet te veel op probeert te drukken, Marijke. Hier ook aan de rechterkant zo'n beetje een gevel kan maken. Ja, zo dit stuk, dit is goed. Dat hij hier zo op zijn eigen benen blijft lopen. En dan zo meteen jullie beiden even een keer van hand veranderen. Ja, weer inderdaad dat hij daar zijn koppen bij houdt, Jelmer. En dan op de linkerhand zometeen voorbereiden voor de linker galop. Hier is hij goed, Marijke. Dat hij daar mooi aan 2 teugels blijft. Goed hier, Jelmer. Zie, dan blijft hij ook constanter in die aanleuning weer, Jelmer. Ja, gebruik die galop ook zo weer, Marijke, om te schakelen. Nou. En daar dus die nagevelijkheid weer proberen op te zoeken. Zo, Jelmer, dat stukje dat hij erdoor blijft. Ja, zo, dit is goed. Dan zet je hem dus tussendoor ook weer in die galop, Jelmer, op een volte. Ja, dat is dat hij niet uit kan duwen aan die voorkant. Ja, hier is hij goed zo, Marijke. Ja, zo, daar heb je hem ook mooi in balans, Marijke. En dat is zat zo, Jelmer. Zometeen weer de overgang gaan rijden naar de draf. Ja, meteen kijken wat je er achteraan kan rijden, zo, Marijke, precies. Wat je van die galop, dat is beter. Wat je zo van die galop weer over kan houden. En dan zo meteen even overgang maken naar de stap. En van hand veranderen. En kijken of je daar inderdaad dan weer een beetje in die takt blijft, Marijke. Dat je hem weer uit kan schuiven. Ja, zo daar, Jelmer, ook. Dat je voelt dat hij inderdaad die hand wat wil volgen in dat stappen. Daar heb je ook de ruimte erin. Pak ze zo meteen weer op in die draf. En dan op de rechterhand ook zo voorbereiden voor de galop. Ja, dit is een mooie houding zo, Marijke. Tempo goed. Ja, keurig. In die galop zo mooi in balans blijft. Dat je dan, Marijke, weer wat kan schakelen in die galop. En dan in die galop ook weer, Jelmer. Dat je die voltes tussendoor wat rijdt. Dat hij zo nagevelijk blijft. Hier heb je hem er mooi door.
Ja, goed. Daar is hij netjes zo Marijke, hoor. En daar is hij mooi nagevelijk zo Jelmer. Hou dat stukje hem erdoor. Dan een keer weer kijken of je rechtuit kunt zo Jelmer. Ja, zodat je hem daar aan de gang houdt. Dat is goed. En zometeen weer Marijke terug de overgang naar de draf. En Jelmer ook zometeen terug naar die draf. Goed. Ja, dan heb je hem er mooi aan ook zo Jelmer, naar die galop. Mogen jullie zo in die draf die halzen laten strekken. Kijk weer even of dat vanuit de volte eventueel. Kijk of je de hand willen volgen. Ja, zo goed Jelmer. Dat hij daar op zijn eigen benen loopt en daar wil blijven rekken naar beneden. Zo nog een keer van hand veranderen aan de lange teugel ook Marijke. Ja, zo goed. Dus dat je dan inderdaad kijkt dat hij vooral dat laatste stukje Marijke nog wat meer je hand mee wil nemen. En zo stapt hij goed, Jelmer. Ja, kijk of hij nog een beetje meer kan laten rekken daar zo Marijke. Ja, dat stukje goed. En dan mag je ook van daaruit Marijke die overgang maken naar die stap. Ja, zo even doorstappen, Marijke. Ja, zo daar. Dat hij zich daar dat ook in die bovenlijn zo blijft ontspannen. En bedankt voor jullie presentatie. En terwijl de eigenaren even bijpraten met de HKC, ziet u inmiddels groep 11 in de baan. En dat is met nummer 30 Tije VDM, gepresenteerd door Franka Loos. En met nummer 28 Tjisse SE. En hij wordt gereden door Sabine van der Loenhorst. En met nummer 30 Tije VDM, een sterhengst geboren in 2022. Tije is een zoon van Epke 474 en zijn moeder is Lotte van de Marbohoeve, een ster dubbel A-merrie van Oeldrik 457. Tije komt uit de merrielijn 214, heeft een verwantschap van 17,87% en een schofthoogte van 1,62 meter. Tije is gefokt door Sjoerd van der Meulen uit Siggerswoude en een eigendom van de familie De Boer in Sint-Johannesga. En hij wordt gepresenteerd door Franka Loos.
Nummer 45, Tjonge van Wettenzicht, onder voorbehoud van veterinair door. Nummer 31, Tinus van Hameren, onder voorbehoud van veterinair door. En met nummer 28, Tjisse S.E. En Tjisse is een sterzoon, geboren in 2022. En zijn vader is Boet 516 en zijn moeder Grietje S.E. Een stermerrie van Alwin 469. Tjisse komt uit de merrielijn 103. Hij heeft een verwantschap van 18,22% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Elzinga in Oudega. En hij wordt gepresenteerd door Sabine van der Loenhorst. Sabine en Franka, veel succes. And you see group number 11 with number 30 Tije VDM, Star Stallion, born in 2022. Sired by Epke 474, and this dam is a star double A mare from Uldrik 457. Tije descends from mareline 214. He has a kinship of 17.87%, and his height with us is 1.62. Tije is bred by Sjoerd van der Meulen in Stiegerswoude and owned by the family De Boer in Sint-Johannesga. And with number 28, Tjisse S.E., a Star Stallion, born in 2022. Sired by Boet 516 and his dam is Grietje S.E., a star mare from Alwin 469. Tjisse descends from mareline 103. He has a kinship of 18.22% and his height with us is 1.65. Tjisse is bred and owned by S. Elzinga in Oudega. Tije is presented by Franka Loos and Tjisse by Sabine van der Loenhorst. Dit is je arbeidstempo zo inderdaad, Sabine. En van daaruit kun je kijken of je eens een keer misschien een paar passen kan verruimen. Ja, dat hoeft niet te veel hoor. Maar dat is als hij maar een beetje zo wil blijven schakelen. Dit is een mooi tempo zo, Franka. Dus pak tussendoor nog eens een keer weer een grote volte. Hier is die houding ook mooi, Franka. En dan zometeen daar Sabine een keer een grote volte. Ja, zodat hij daar ook wat meer wil buigen, zo Sabine. Ja, zo. En dan zometeen eerst weer even terug naar de draf, Franka, en dan van hand veranderen. Dat tempo is zo goed, Sabine. En dan op de linkerhand zometeen even voorbereiden voor de galop. Ja, dus op de linkerhand kun je zo meteen aangalopperen, Franka. Ja. Dat zie je. Ja. Ja, zo goed. Dus probeer hem inderdaad zo aan je binnenbeen een beetje te houden, Franka, dat hij ook aan die linkerkant nageeflijk blijft. En dan zo meteen even een keer de grote volte. Ja, zo daar. En dan kun je van daaruit zo meteen die overgang weer terugrijden naar de draf, Franka, en van hand veranderen. Ja, zo Franka van hand veranderen. En dan kun je hem op de rechterhand zo meteen weer laten aandraven. En dan voorbereiden voor de rechter galop. Zo stapt hij goed.
kun je hem zo weer oppakken naar de draf en dan rechtsom aan galopperen. En probeer ook in die galop inderdaad zo, Franka, een beetje weer die rust erin te houden. Ja, zo dan nog een keer hoefslag volgen. En dat hij zich voor niet te veel weer opdrukt. Dus dat je hem daar zo naar gevelen kan houden. Dat is goed, daar. En dat hij zo blijft rollen. Doe hier nog een keer de grote volte. Ja, zo dit stukje erdoor. En dan van daaruit goed. Van daaruit weer je overgang naar je draf. Ja, zo die overgang terug naar je draf. En dan in die draf zo naar dat halstrekken toe gaan werken. Kijk of je zo inderdaad in die draf, Franka, nog even naar dat halstrekken toe kan laten komen. Ja, doe je ook gerust even op de volte, als dat makkelijker is. Ja, laat hem zo nog een keer ook aan de lange teugel, Franka, van hand veranderen. En kijk of hij steeds een beetje meer nog wil uitschuiven, als hij daar zijn aandacht erbij heeft. Ja, zo nog even een rondje linksom hals trekken. Ja, en dan doe nog 1 keer aandraven als je wil. Nog 1 keer draf op de volte. Ja, goed. Ja, zo. En dan kijken of je nog een klein beetje uit kan schuiven. Tempo is zo goed hoor, dat je hem dan inderdaad net aan de gang kan houden. Ja, daar. Daar. En dan mag je wel stappen. Ja, dankjewel Franka voor de presentatie. En volgens mij ga je zo direct naar Duitsland voor het WK Jonge Dressuurpaarden. We wensen je veel succes. Heel veel succes en we hopen dat het alle paarden goed gaat. Maar stiekempjes hopen we toch ook dat Murk nog even mag optreden van de week. Wij vervolgen het programma, dames en heren, met groep nummer 12. En dat zijn de nummers 51 en 56. 51 is een vriend van de Ridderdijk. En hij wordt gepresenteerd door Iris Wijnstra. En met nummer 56 Teerde, een sterhengst gepresenteerd door Jelmer Ketelaar.
Nummer 28 hebben we stilgezet. Die was niet regelmatig. En nummer 30 gaat niet door. Daar zijn ze, dames en heren. Groep 12, nummer 51 en 56. We beginnen met de 51, die wordt gepresenteerd door Iris Wijnstra. Dat is een vriend van de Ridderdijk, een sterhengst, geboren in 2022. Zijn vader is Wardi 509 en zijn moeder Riemke van Tekenziel, een sterpreferente merrie van Andries 415. Vriend komt uit de stam 122, heeft een verwantschap van 17,81% en een schofthoogte van 1,60 meter. Hij is gefokt in een eigendom van de familie Duiven-Lettinga in Hartwerd.
En met nummer 56, Teerde, een sterhengst, ook geboren in 2022. En hij wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. Teerde is een zoon van Johannes 484 en zijn moeder is Trude D. van Sumar, een kroon dubbel A-merrie van Wiemer 461. Teerde komt uit de stam 65. Hij heeft een verwantschap van 18,49% en zijn schofthoogte is 1,66 meter. Hij is gefokt door Sietske Bouwjes uit Burgum en in eigendom van P. Veenje in Garijp. Iris en Jelmer, succes met jullie presentatie. Ja, blijf maar gewoon nog even een rondje zo doordraven. Het is netjes zo. Ladies and gentlemen, this is group number 12, the numbers 51 and 56. 51 is Vriend van der Ridderdiek, a star stallion born in 2022, sired by Vardy 509, and his dam is a star preferent mare from Andries 415. Vriend descends from Mareline 122. He has a kinship of 1% and decided with us is 1.60. Vriend is bred and owned by the family Duiven Lettinga in Hartwerd. In number 56, that's Teerde, also a star stallion from 2022, sired by Johannes 484, and his dam is a crown double A mare from Wiemer 461. Teerde descends from Mareline 65. He has a kinship of 18.49% and his height with us is 1.66. Teerde is bred by Sietske Bouwjes in Burgum and owned by P. Veenje in Garijp. Vriend is presented by Iris Wijnstra en Teerde bij Jelmer Ketelaar. Dat je daar die ruimte zo kan houden. Ja, we vooral inderdaad proberen dat hij zijn hals wat laat zakken. Daar beter, Jelmer. Dat hij zich niet te veel opdrukt. Mag je wel weer gaan aandraven, Iris. En dan zo meteen ook gerust weer gaan aandraven, Jelmer. Straks zo weer van hand veranderen. Ik ken die 56 hier niet vinden in de vorige lijst. En op de linkerhand zo meteen gaan voorbereiden voor de linker galop. Ja, is goed zo, Jelmer. Houding mooi. Ja, ze dan gerust zo meteen dus ook ergens aangalopperen in een volte, Iris of in een hoek. Ja, prima. Doe ook tussendoor in de galop even Iris wat voltes. Ja, dat hij daar wat balans houdt. Ja, zodat hij daar die sprong ook zo kan houden. En dan ook zo meteen Jelmer, hoor. Even weer de tijd nemen opnieuw aan te springen. Ja, dus hou die balans gewoon wat meer ook in die volte Iris. Dan nog een keer terug, doe je de tweede hoek weer. Daar is hij goed, Jelmer. Iris mag zo meteen gerust weer terug naar de draf. Jelmer, kijken of je nog even hem zo aan de gang kan houden. En blijf maar een beetje op de binnenkant, Jelmer. Ja, zo, zet hem maar op de volte. Ja, zo. Ja, dat hij daar het wat volhoudt. Juist. Dat is beter. Doe maar gewoon weer een volte, Jelmer. Iris zo meteen even overgang naar de stap. Jelmer nog een half of grote volte. Ja, daar zo, Jelmer. En dan mag je zo meteen ook terug naar de draf, Jelmer, hoor. En dan zo meteen van hand veranderen. Mag je hem zo meteen weer rustig oppakken, Iris naar de draf. En op de rechterhand overgaan. Ja, dan kun je zo meteen weer gaan aandraven, Iris. Ja, dat is zat, zo Jelmer. Vang hem daar weer wat op. En dan zo meteen ook even voorbereiden voor de rechtergalop. Neem de tijd. En eventueel weer even op de volte als het makkelijker is voor die balans.
Netjes aangesprongen zo, Jelmer. Ja, hou die volte maar. Precies, dat je hem daar aan de gang kan houden. Precies. Ja, zo, daar, ja, dat. Goed zo, Jelmer, hoor. Dat hij daar inderdaad zo door blijft galopperen. Ja, dat je hem dit knikje erdoor kan houden aan die rechterkant, Iris. Anders doe je ook weer volte. Dat is zat zo, Iris. Daar goed. En mag je weer terug naar de draf. Ja, zometeen nog even een stukje stappen, ook Jelmer. Juist, en daar ook rustig terug, zo Iris. Goed. Ook nog even een klein stukje stappen, zo Iris. Juist, maak zo even de overgang weer naar de stap. Ja, zo dan meteen weer kijken wat je uit kan schuiven, Jelmer. Vooral dat hij zijn hals wat laat zakken. Iris daar goed. En niet sneller willen. Hier voel dat je mooi dat ritme en die regelmaat kan houden. Oké, pak je ze zo weer op naar de draf en dan nog even een keer van hand veranderen. Ja, draaf je zo weer aan en dan op de linkerhand zo meteen nog even overgaan. Dat zat zo, Jelmer. Kun je zo van daaruit weer vertrekken. Ja, doe nog gewoon even 1 keer zo'n lange zijde rechtuit, Jelmer. Ja, zo dat hij zo balans houdt, Jelmer. Ja, daar goed, Iris. Kun je van daaruit zo meteen Iris naar het halstrekken laten komen. Doen we op de volte. Jelmer straks ook. Kijken of je een beetje naar het halstrekken toe kan rijden. En kijken of je, als je ontspant, Iris, dat je een beetje meer nog uit kan schuiven. Ja, daar. Dat nog een keer op de volte proberen, Jelmer. Ja, dat is goed. Als je daar maar een beetje zo wil volgen. Ja, zat. En Iris nog 1 keer proberen zo. Ja, zodat hij dat stukje wat zijn hals laat zakken. Mag je van daaruit Jelmer overgang maken naar de stap. En Iris zo overgang maken naar de stap. En bedankt voor jullie presentatie.
En u ziet binnenkomen groep 13, de nummers 25, Upke Van met Marijke Boelen en nummer 64, Tomke van de Hofstad met Marit Eppinga. Groep 13 bestaat alleen uit paard 25. En dat is Upke Van, een sterhengst, geboren in 2022. Upke is een zoon van Epke 474. En zijn moeder is Hilke Van, een stermerrie van Alwin 469. Upke is van stam 54. Hij heeft een verwantschap van 18,58% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt door Adriaan van de Ven uit Vinkel en in eigendom van Jos van den Broek in Horsen. En zoals u ziet wordt hij gereden door Marijke Boelen. Nou, de baan is yours, Marijke. Veel succes. You see number 25, he's the only stallion in this group number 13. Upke Van, star stallion, born in 2022 and sired by Epke 474. His dam is Hilke Van, a star mare from Alwin 469. Upke descends from airline 54. He has a kinship of 18.58% and his height with us is 1.65. Upke is bred by Adriaan van der Ven uit Vinkel and owned by Jos van den Broek in Horsen. And being presented by Marijke Boelen. Nummer 51, Vriend van de Ridderdijk, is niet door. Nummer 56, Teerde, is onder voorbehoud van veterinair door. Stapt zo mooi, Marijke, hoor. Dus inderdaad dat je dit tempo zo houdt. En als je zo ver bent, kun je gerust gaan aandraven. Ja, het pakt tussendoor even een keer grote volte. Straks een keer zo van hand veranderen. Dit is mooi erdoor, houding goed. En als hij goed voelt, kun je straks een keer een stukje proberen te verruimen. Nee, maar je bent alleen, hè? Dus je moet het even hier wel even voor iedereen aantrekkelijk houden. Precies. Ja, dus ga je zo een keer van hand veranderen. Ja, hij krijgt voeding voor 2 nu, ja. Ja, zat hoor. Ja, precies. Ja, mooi zo, Marijke. Doe je op de rechterhand straks ook weer even een keer grote volte. En dan zo weer hoefslag volgen.
En pak straks op de korte zijde even een keer weer overgang naar je stap. Zo is die draf goed hoor. Mooie houding. Ja, dus mooi de tijd nemen in dat stappen. Dat je hem daar wat kan uitschuiven. Zo stapt hij goed. Heb je genoeg ruimte, genoeg activiteit? Prima zo. Kun je van daaruit weer rustig op gaan pakken naar je draf. En dan straks een keer weer van hand veranderen. En dan op de linkerhand kun je zo meteen gaan voorbereiden voor de linker galop. Marijke, pak dan ook gerust weer even een keer die volte tussendoor. Ja, zo mooi zo rollend houden. Ja, dus dat hij zich voor niet te veel probeert op te drukken. Hou mooi ontspannen. Ga je daarmee hoefslag volgen. Ja, daar, goed zo. Dus dat hij zich net niet te veel opdrukt. Hier heb je hem goed erdoor. Ja, dat je hem daar, dat is mooi. Dat je hem daarna geeflijk zo kan houden. Dat is prima. Doe daar aan het eind weer een keer de grote volte. En dan zo meteen rustig weer je overgang terug naar je draf. Ja, zo, goed. En dan daarmee straks weer een keer van hand veranderen. Dit is netjes zo. Neem de tijd. Zo hoefslag gaan volgen. Een keer weer, pak nog een keer weer je overgang naar je stap. Mooi. En dan inderdaad meteen daar. Prima hoor. Dan kun je hem daar aan het eind van die lange zijde weer rustig oppakken. En dan aandraven en dan de rechte galop zo aanspringen. Ja, doe gerust ook weer dan even een keer grote volte. Ja, zo dat hij daar fijn nageeflijk blijft. Ja, zo, mooi. Ja, prima. Ja, zodat je hier ook net dat stukje door... Doe weer volte hoor. Ja, zodra je voelt dat hij een beetje balans verliest of zich iets strak maakt, zet hem weer op de volte. Ja, dat je het aan de voorkant iets af kan laten vloeien. Ja, zodat hij daarna geeflijk blijft, dat is mooi. Daar, dat stukje. En dan rolt hij ook mooi. Dan kijk of je daarmee straks hoefslag nog een keer kan gaan volgen. Ja, dit tempo zo houden. Zo rechtuit. Prima. En dan kun je daar aan het eind van de lange zijde weer op de volte overgang gaan rijden naar je draf. Ja, prima. En dan zo in die draf kijken of je een beetje naar het halstrekken kunt laten komen. Mag je daarmee straks ook wel van hand veranderen. Ja, prima. En weer hoor, dat hij inderdaad net dat stukje een beetje je hand wil volgen naar beneden. Dat is mooi. En dan ga je gewoon weer van hand veranderen. Hou maar even die volte. Ja, zo. Dan kan hij minder hard weglopen. Ja, prima. Daar. Goed zo. Doe nog één keer de grote volte hier in het halstrekken. Ja, precies. Dat je hem net even aan de gang kan houden. Dat is mooi. Daar moet hij. Goed zo. Dan mag je daarmee wel overgang maken naar de stap. Ja, prima, goed. En bedankt, Marijke.
En u ziet binnenkomen groep 14. En dat is de laatste groep voor de pauze. En dat zijn de nummers 23 en 22. En 23 is Unitas van de Egberdina-hoeve. Een sterhengst en die wordt gereden door Kenna Bakker. En nummer 22 is Vision. Een sterhengst die gereden wordt door Sabine van der Loenhorst. En Unitas is geboren in 2022. Hij is een zoon van Omer 493. En zijn moeder is Yveske LG. Zij is een stersport dubbel A-merrie van Tjarda 483. Unitas komt uit stam 61, heeft een verwantschap van 16,51% en een schofthoogte van 1,60 meter. Hij is gefokt door Suzanne Wind in Nijenveen en in eigendom van 9 pk in Rohel. Nummer 25, Upkeven, onder voorbehoud van veterinair door. En met nummer 22 ziet u Vision, sterhengst, ook geboren in 2022. Een zoon van Boet 516. En zijn moeder is Noor van Visser, stermerrie van Maurus 441. Vision komt uit de stam 36. Hij heeft een verwantschap van 17,95% en een schofthoogte van 1,66 meter. Vision is gefokt door K. Nielsen uit Suns, Denemarken en in eigendom van Frisones El Centenario uit Mexico. Wij wensen Kenna en Sabine heel veel succes. And group number 14, it's the last group for our lunch break. And number 23 is Unitas van de Egberdina-hoeve. Unitas is a star stallion born in 2022, sired by Omer 493. And his dam is Yveske LG, and she's a star sport double A mare from Tjarda 483. Unitas descends from mare line 61. He has a kinship of 16.51% and his height with us is 1.60. And Unitas is being presented by Kenna Bakker. And with number 22, Vision. He's a star stallion also born in 2022, sired by Boet 516 and his dam is Noor van Visser, a star mare from Maurus 441. Vision descends from mare line 36. He has a kinship of 17.95% and a height with us is 1.66. He is bred by K. Nielsen in Sons, Denmark and owned by the Frisones El Centenario in Mexico. Vision is being presented by Sabine van der Loenhorst. Tussendoor weer een keer een grote volte. Hier zit het netjes door, zo Kenna. Ja, als je je goed voelt, Sabine, kun je straks ook kijken of je een keer het pasje kunt verruimen. Datzelfde geldt voor Kenna. Dus kijken of je een keer een klein stukje kan schakelen. Vooral dat hij daarna geeflijk blijft ook zo, Sabine. En dan doe je dus tussendoor ook nog een keer weer die volte. Om zo nageeflijk te houden. Ja, dat zat zo Kenna. Daar weer een beetje er doorheen vragen. Dat hij nageeft op rechts. Ja, dat goed. Weer. Anders hou je die volte ook weer een keer tussendoor. Zometeen beide even een keer de overgang weer terugrijden naar de stap. Ja, dus inderdaad dat hij vooral daar wat inderdaad weer nageeflijk blijft, Sabine. Dan is er ook in de volte de overgang rijden naar de stap. Dat hij niet te veel het van je overneemt. Ja, dus en dan vooral in die stap kijken inderdaad dat je wat uit kan schuiven. Tempo is goed kennen. Ja, zo. En goed, Sabine daar.
Kunnen jullie van daaruit zo meteen weer oppakken naar de draf en van hand veranderen. Ja, zoals je dit zo mooi een beetje onder je kan houden, Kenna. Vooral dat hij daarna geeflijk blijft. Zo van hand veranderen en dan op de linkerhand voorbereiden voor de linker galop. Ja, goed Sabine. En hindert niks als je gewoon wat op die binnenhoefslag blijft. En dat in ieder geval wat op zijn eigen benen blijft galopperen. Dat is goed, Kenna. Pak tussendoor weer een keer de grote volte. Ook daar, Sabine, maak het niet te ingewikkeld. Dan kun je beter even op die volte insturen. Ja, zat, Kenna. Sneller hoeft hij niet. En dan zometeen weer de overgangen gaan maken naar de draf. Daar is hij mooi erdoor, Kenna. Ja, zo kijken of je weer op kunt vangen, Sabine. Ja, zat, goed. En dan zometeen van hand veranderen. Als ze goed voelen, pak je op de diagonaal een tempowisseling. Ja, en dan ook op de rechterhand. Zometeen weer voorbereiden voor de rechtergalop. Ja, prima. En dan weer op de volte zetten, inderdaad Kenna om aan de gang te houden. Ja, zo daar. Dat hij zich daar wat overgeeft. Goed. Ja, zoals je hem nu erdoor hebt. Precies, dan is die houding ook mooi. En dan zet je hem dus hier ook weer zo'n beetje door de bocht heen naar die galop toe. Sabine weer terug. Ja, probeer meteen weer. Oh, doe maar even op de volte. Ja, dat hij het niet te veel van je overneemt. Ja, kijk of je daar vanuit straks Kenna nog een keer wat kan schakelen. Ja, goed Sabine. En vooral dat hij hier zo zijn aandacht erbij houdt. Als doe je dus weer die volte. Ja, zo. Precies, dat hij daarna geeflijk blijft. Doe zo meteen daar sowieso even een keer de volte, Sabine. En dan rijd de overgang terug naar de draf. Ja, goed gereden. En zo meteen terug naar die draf. Ja, zo mooi. Kenna, dan ontspant hij zich ook. Nog even een stukje stappen. Sabine kan Kenna zo meteen weer aandraven. En dan kun je in de draf zo meteen Kenna naar het halstrekken gaan rijden. Goed daar, Sabine. Mag je van daaruit, Sabine, wel weer gaan aandraven. En dan ook in de draf naar het halstrekken. Dat is netjes zo, Kenna. Blijf maar een beetje vanuit dat buigen weer. Dan kijken of je je hand wil volgen. Ja, dat stukje. Ja, zo. Aan de lange teugel. Ja, dan kijken of je weer je hand wil volgen naar beneden, zo Sabine. Ja, daar inderdaad dat hij dat laatste stukje nog zijn hals laat zakken, een beetje Kenna. Beter daar, Sabine. Nog een keer weer een beetje vragen en dan weer kijken of je wil ontspannen. Mag je wel naar de stap, zo Kenna. En zo meteen naar de stap, Sabine. Goed. En bedankt beiden voor jullie presentatie.
Met dank aan Kenna en Sabine ronden wij het ochtendprogramma dan af. Met deze groep 14. Dat betekent na het overleg met de eigenaren van de hengsten een pauze gaan organiseren die gaat duren tot 12 uur. Ze nemen iets meer ruimte, zodat de paarden die na de middag op het programma staan ook tijd genoeg hebben om hier te komen en in te rijden. Dus om 12 uur gaat het middagprogramma beginnen met groep 15. This was the last group for the break. We will having a break until 12 o'clock. So we hope to see you again at 12. And we continue the program then with group number 15.
Ja, dames en heren, het is 12 uur geweest. We zijn klaar voor het middagprogramma. We wachten even tot de jury weer hun plek heeft ingenomen. En dan vervolgen wij het programma zo dadelijk met groep 15. Dat is nummer 12, Piet van Gold Zeehof. Voorgesteld door Jelmer Ketelaar. En nummer 32, Tieme van Starking. En hij wordt gepresenteerd door Iris Wijnstra. In het ochtendprogramma hebben inmiddels 15 hengsten het woord door meegekregen, mits ze voldoen aan veterinaire eisen. En om dat moment even af te wachten hebben we besloten dat alle hengsten die door zijn, zullen we eind van de dag inclusief veterinaire goedkeuringen publiceren op de site. Dan bent u dan in ieder geval helemaal bijgepraat. U ziet het, groep 15 met nummer 12. Piet van Gold Zeehof. Een sterhengst uit 2021. Piet is een zoon van Waander 512 en zijn moeder is Djoeke van Kippenburg, een model dubbel A-merrie van Marcus 491. Piet komt uit merrielijn 117, heeft een verwantschap van 17,85% en een schofthoogte van 1,63 meter. Hij is gefokt door de familie Mangwet in Nauders en in eigendom van de familie Age-Okkema in Siggerswoude. En Piet wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. En dan hebben we nog het nummer 32 in de baan. En nummer 32 is het Tieme van Starking. Ook hij is een sterhengst uit 2022. Een zoon van Oelbran 502. En zijn moeder is Aniek van Starking, een stermerrie van Torben 466. Tieme komt uit de stam 121. Hij heeft een verwantschap van 17,48% en een schofthoogte van 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Starking BV in Spannem. En hij wordt hier vandaag voor u gepresenteerd door Iris Wijnstra. Jelmer en Iris, veel succes. Good afternoon, ladies and gentlemen. We start the program in the midday with group number 15, and that's number 12 and number 32. And number 12 is Piet van Gold Zeehof, Star Stallion from 2021. He's a son of Waande 512, and his dam is Djoeke van Kippenburg, model AA mare from Marcus 491. Piet descends from mareline 117. He has a kinship of 17.85%, and his height at width is 1.63. Piet's bred by the family Mangwet in Nauders and owned by the family Age-Okkema in Siggerswoude. And he is being presented today by Jelmer Ketelaar. And number 32 is Tieme van Starking. Tieme is a star stallion from 2022, the son of Oelbran 502. And his dam is a star mare from Torben 466. Tieme descends from mareline 121. He has a kinship of 17.48% and his height at width is 1.64. Tieme is bred and owned by Starking in Spannem and presented by Iris Wijnstra. Ja, dat is genoeg zo, Jelmer. Laat hem daar weer wat nageven. Dat hij zich dan niet te strak maakt. Daar ook weer naar Iris, anders tussendoor ook weer even die volte meenemen. Nog een keer kijken zo, Jelmer, dat je een beetje zo kan schakelen. Ja,
Zat en dan weer wat opvangen. En vooral weer dat hij dan weer na wil geven. Pak beide nog even een keer weer de overgang terug naar de stap. En zo stapt hij goed, Jelmer. Dan heb je ook meteen ritme erin. Ja, zo, dus dat hij niet te gehaast gaat. En nu heb je die overstap. Hier is daar ook kijken dat je zo die lengte kan houden. Als je er klaar voor bent, draaf je zo weer aan. En dan straks weer even van hand veranderen. En dan weer vooral kijken dat Jelmer, dat je hem daar wat nagevelijk weer kan houden. En dan zometeen op de linkerhand, daar zie je netjes zo Iris. Dan op de linkerhand kijken of jullie zo meteen een keer aan kunnen galopperen. Ja, prima. En als hij dan zoals daar zo mooi in balans galoppeert, Iris, kun je ook even een keer wat schakelen. Ja, vooral zo die lange zijde een keer, kijken of je iets naar voren kan rijden. Dat is genoeg, hier is mooi. Zo weer wat opvangen. En dan als je goed voelt, Jelmer ook, kijken of je straks een keer hoefslag kunt volgen. Iris, daar aan het eind kun je zo meteen wel weer terug naar je draf. Ja, dat is zat zo, Jelmer. Vang hem daar weer wat op en dan eventueel weer in de volte. En weer je overgang zo meteen terug naar de draf. En dan zo meteen van hand veranderen, weer ieder voor zich. Dit is een mooi tempo zo, Iris. En dan zo meteen op de rechterhand. Kijken of je zo meteen de rechtergalop aan kan springen. Steeds inderdaad dat hij voor die tijd goed nagevelijk blijft weer, Jelmer. Ja, gebruik daar inderdaad die voltes voor, hoor. Ja, dat hij dat stukje erdoor blijft. Neem de tijd, Iris, doe het op de volgende korte zijde. Of volte maar ook. Ja, zo weer hoefslag volgen, Jelmer. Daar is hij er goed door. Ja, zo dat je hem daar zo nagevelijk kan houden. En prima, zo Iris, hoefslag volgen. Ja, zat zo Jelmer. Kun je van daaruit zo meteen Jelmer ook weer die overgang rijden naar de draf. Iris zo meteen ook weer rustig die overgang weer terug naar je draf. Dit is een mooi tempo zo, Jelmer. Dat je dat overhoudt weer van die galop. Zo weer overgang naar je stap. En Iris zo nog een keer de overgang naar de stap. Ja, meteen weer wat uitschuiven zo, Jelmer. Ja, zo. Dus dat hij inderdaad dat stukje weer die hals laat zakken. Hier is daar goed. Dan kunnen jullie zo meteen weer gaan aandraven. En dan zo meteen in die draf kijken of je ze wat naar het halstrekken toe kan laten komen. Eventueel weer in die voltes. Ja, dus daar inderdaad ook kijken, Iris, dat hij dan weer achter je hand aan wil komen. Dan doe je dat dus even op de volt, dat je het net iets makkelijker hebt. Dat hij wat naar beneden wil komen. Ja, daar, Jelmer. Goed, nog zo'n stukje proberen dat hij iets de hals laat zakken. Zo een keer aan de wat lange teugel van hand veranderen.
Ja, zo. Dus gewoon een beetje doorvragen. Iris weer aan die binnenkant dat hij nageeft. En dat je dan toe kunt staan naar beneden. En dan zo op de andere hand overgaan. Ja, daar mooi erdoor zo, Jelmer. En dan geeft hij ook beter na. Ja, zo. Iris, nog een keer kijken of je nog een beetje meer uit kan schuiven. Ja, dat. Goed zo. En dat je daar ook voelt dat hij mooi op zijn eigen benen blijft lopen. Ja, daar. Prima. Dan mag je zo ook overgang maken naar de stap. En bedankt voor jullie presentatie. Dat was groep nummer 15. En we vervolgen met groep nummer 16. En dat zijn de nummers 57 en 33. Ties P. van het Raceland. En nummer 33, Taaie van Jentjes Pleets. Nou, in groep 16 zal 1 hengst zich presenteren. Dat is nummer 33. U ziet hem hier in de baan. Dat is Taaie van Jentjes Pleets. En Taaie is een sterhengst, geboren in 2022. Zijn vader is Jurre 495 en zijn moeder is Tirza van Jentjes Pleets. Model Sport Dubbel A-merrie van Michiel 442. Taaie komt uit stam 27. Hij heeft een verwantschap van 18,26% en een schofthoogte van 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom van M. de Groot Hoebijn uit Hilaard. En Taaie wordt gepresenteerd door Famke Jongsma. Famke, veel succes. Nummer 12, Piet von Goldseehof, is niet door. Nummer 32, Tieme van Starking, onder voorbehoud van veterinair, door. You see in the ring group number 16, and that's only one stallion, number 33, Taaie van Jentjes Pleets, star stallion born in 2022. Taaie is sired by Jurre 495, and his dam is Tirza van Jentjes Pleets, and she's a model sport double A mare from Michiel 442. Taaie descends from mare line 27. He has a kinship of 18.26%, and his height with us is 1.62.
partij is bred and owned bij M. de Groot Aubijn in Hilaard. And he is being presented by Famke Jongsma. Actief kan houden. Ja, dat is goed. En dan kijken of je hem daar vanuit af en toe een klein beetje scherp kan houden. Dat hij voorwaarts blijft aan je been. Ja, daar. Straks een keer zo van hand veranderen. Ja, zo. Probeer ook steeds naar te kijken dat je weer hele kleine stukjes zo'n beetje snel kan houden. Dat hij voorwaarts blijft. Ja, zo. Vooral dat hij daar op je hulp blijft reageren. Zo die lange zijde ook. Houding is goed. Maar het is vooral inderdaad kijken dat hij zo actief voor je wil blijven werken. Daar. En dan pak je zo meteen een keer de overgang naar de stap. Doe een stukje stappen en weer aandraven. Kijk of je daar een beetje snel in kan houden. Ja, zo. Stap is goed. In die stap hoef je niet sneller. Hier stapt hij actief en ruim genoeg. Draaf zo weer aan. En dan vooral in die overgang naar die draf toe. Dat je een beetje scherp blijft, maak je goed. Ja, daar, prima. Kijk of je zo een keer al aan kan galopperen. Vooral even voor de impuls. Ja. Nou, kijk of je... Ja, prima. En dat je in die galop kijkt of je een beetje naar voren kan blijven rijden. Juist. En dat de volgende lange zijde nog een keer. Kijken of je zo een beetje kunt blijven schakelen in die galop. Ja, zo. En dan zo meteen die overgang weer terug naar je draf. En dan kijken wat je van die galop weer over kan houden. Ja, dat hij daar dat stukje activiteit ook houdt. Ja, prima. En nou zo naar voren. En dan zo meteen in die draf een keer weer van hand veranderen. En pak dan op de linkerhand zo ook even een keer een klein stukje stap. En dan vanuit die stap weer zo actief proberen aan te draven. Daar heb je een mooi stukje. Zometeen dus even een klein stukje stappen. Goed. Zo, probeer een beetje uit te blijven. Zo, goed zo. Van daaruit weer aandraven. En dat je hem dan meteen weer een beetje wakker maakt. Ja, draaf je zo weer weg. Juist, daar weer fanatiek. Ja, daar moet je hem hebben. En dan kijken of je zo meteen die linker galop al even weer aan kan springen. Ja, en dan ook in die galop dus weer wat hij aanbiedt. Ja, dat hij daar wat makkelijker naar voren wil. Dat je daar gebruik van blijft maken. Juist daar ook op die lange zijde. Kijken dat je hem zo voorwaarts kan houden. En dan zet je hem hier bijvoorbeeld weer even op de volte. En dan weer naar die overgang draf. En dan dus vooral die draf na die galop. Je proberen dat je daar die activiteit over kan houden. Ja, zo. En nou naar voren. Ja, zo. Precies. Dat hij zo actief blijft. Zo nog een keer van hand veranderen. Steeds kijken of je een beetje zo kan laten schakelen. En ook zo blijven een beetje wakker maken. Ja, dat dus. Ga je op die korte zijde weer zo'n stukje stappen. En dan weer een beetje hetzelfde, een klein stukje stappen. En dan nog een keer weer aandraven. Ja, en dan van daaruit zo weer oppakken naar die draf. En vooral dus dat je weer actief kunt laten vertrekken. Ja, goed zo. Ja, volgende lange zijde kijken of je nog een klein beetje tempowisseling kan rijden. Ja, daar een beetje wakker maken. Houding is goed. Ja, zo. Oké, nog één keer die overgang naar die stap. Zo, Famke.
Ja, precies. Dat hij meteen inderdaad ook in dat stappen actief en zo door blijft komen. Oké, laat je hem zo meteen nog een keer weer aandraven en dan mag je hem in die draf naar het halstrekken toe laten komen. Ja, we kunnen hem daar zo laten halstrekken. Doe dat maar in de volte. Ja, goed zo. Dan doe je hem nog één keer zo meteen van hand veranderen aan die lange teugel. En mag je Famke overgang maken naar de stap. En bedankt Famke voor je presentatie. Een heel enthousiast binnenstappend groep nummer 17. En groep nummer 17 bestaat uit nummer 2 en nummer 34. Teamen van Jonkershuizen, die wordt gepresenteerd door Jelme Ketelaar. En nummer 34, Topper van het Hoge Mijnen, die wordt gereden door Jacob van der Heijden. Nummer 33, Tij van Jansje Splits, onder voorbehoud door. En met nummer 2 ziet u Tiemen van Jonkershuizen. Een sterhengst geboren in 2022. Zijn vader is Alwin 469. Zijn moeder een stermerrie van Heike 482. Tiemen komt uit Merrylijn 50. Hij heeft een verwantschap van 18,03% en een schoftmaat van 1,61 meter. Gefokt door C. Nieboer uit Tjerkwerd en in eigendom van de familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. En de tweede hengst in deze groep is nummer 34. En 34 is de topper van het Hoge Mijnen. Topper is een sterhengst, ook uit 2022. Een zoon van Waander 512. En zijn moeder is een steramerrie van Heike 482. Topper komt uit Merrylijn 28. Hij heeft een verwantschap van 17,23%.
en een schofthoogte van 1,60 meter. Topper is gefokt door S. Heijink Wielens uit Vragender en in eigendom van stoeterij Friese Visser en Merle Veurink. Topper wordt aan u gepresenteerd vanmiddag door Jacob van der Heijden. Jelmer en Jacob, veel succes. Here you see group number 17, the numbers 2 and the number 34. 2 is Tiemen van Jonkershuizen. He's a star stallion born in 2022 and being presented by Jelmer Ketelaar. Tiemen is the son of Alwin 469 and his dam is a star mare from Heike 482. Tiemen descends from mare line 50. He has a kinship of 18.03% and his height at Widders is 1.61. Tiemen is bred by C. Nieboer in Jackwood and owned by the family Duivelettinga in Hartwerd. And with number 34 you see Topper van 't Hoge Mijnen, a star stallion born in 2022 and a son of Waande 512. His dam is a star A mare by Heike 482. Topper descends from mare line 28. He has a kinship of 17.23% and his height at Widders is 1.60. He's bred by S. Heijink Wielens in Vragender and owned by stoeterij Friese Visser en Merle Veurink in Drachten. Topper is being presented by Jacob van der Heijden. Ja, probeer inderdaad zo Jelmer die rust in die stap te houden. Dat hij die pas afmaakt en dat hij zijn hals wat laat zakken. En voor Jacob ook inderdaad, als je hem zo een beetje laag in kan stellen. Dat hij wat meer zo Jacob door de rug blijft stappen. Ja, zo daar Jelmer. Kun je van daaruit straks Jelmer wel weer gaan aandraven. Jacob ook gerust zo weer gaan aandraven. En dan straks beide weer even op de linkerhand overgaan. Ja, zo dat hij inderdaad vooral dat stukje wil blijven rekken, zo Jacob. Ja, dan zo meteen op de linkerhand gaan voorbereiden voor de linker galop. Dus als je er klaar voor bent, ergens aan galopperen. Zo is hij ook mooi voor je, Jelmer. Ja, en dan snij je gewoon wat af, niet ingewikkeld. Ja, probeer mooi zo dit voorwaarts erin te houden, Jacob, en dat hij blijft rollen. Ja, goed, Jelmer. Ook daarin hoor, dan blijf je eerst een beetje op die volte vallen. Als je zo probeert naar binnen te vallen. Ja, dat je kijkt of je die linker schouder er wat bij kan houden. Jacob kan straks gerust weer terug naar de draf. Ja, netjes zo Jacob. En dan van daaruit die overgang weer. En dan meteen erachteraan blijven rijden in die draf. Ja, kijk of je inderdaad hem steeds aan die binnenkant wat kan bijtikken. Zo ook op het schouder eventueel, Jelmer. Daar, goed, zodat hij niet te veel naar binnen valt. Gewoon doorrijden, juist. En dan zo meteen weer terug naar je draf, hoor. En dan straks weer even een keer tussendoor een stukje stappen. En dan in stap even van hand veranderen.
Ja, dan vooral eens weer kijken of je hem aan de voorkant een beetje uit kan blijven leggen, Jelmer. En dan op de rechterhand overgaan. Juist, en dan kun je op de rechterhand zo meteen weer oppakken naar de draf en naar de rechtergalop. Ja, daar stapt hij beter, zo Jelmer ook, dan krijg je ook wat meer lengte. Ja, dus kun je van daaruit ook zo Jelmer weer aan gaan draven. En dan zo meteen naar de galop. Ja, zo galoppeert hij goed, Jacob. En dan kun je eventueel een keer ook een paar passen verruimen. En dan mag je zo meteen ook, Jacob, wel gerust weer die overgang terugrijden naar je draf. En gewoon die voltes wat houden en die zweep wat op die binnenschouder in dat Jelmer. Ja, gewoon weer doorgalopperen dat hij weer terugspringt. Oh, dan springt hij aan alle kanten over. Nou moet je wel weer even helemaal terug. Spring straks nog 1 keer opnieuw aan, Jelmer. Ja, zo. Kijk of je daar in die hoek naar voren goed. Jacob, je mag hem wel een beetje naar het halstrekken laten komen. Ja, hou die volte een beetje aan, Jelmer, dat hij niet weer je overspringt. En dan zometeen ook, Jelmer, weer terug naar je draf. Ja, en in de draf ook, Jelmer, kijken of je een beetje naar het halstrekken kan laten komen. Ja, en dan daar ook weer zo, Jacob, kijken of je een beetje je hand wil blijven volgen. Straks van hand veranderen nog even, Jelmer. Ook kijken of je daar dus nog net een beetje meer uit wilt schuiven naar beneden. Dat zat zo, Jacob. Ja, zo, dus dat hij inderdaad daar nagevelijk blijft en dan weer wat naar beneden wil komen, Jelmer. Ja, draaf nog 1 keer straks aan zo, Jelmer. Doe nog 1 keer in die draf een beetje dat hals trekken. Jacob kan zo meteen wel stappen. Ja, dus dat hij vooral wat aan de gang blijft ook inderdaad, Jelmer. Als je hem wat meer probeert te laten ontspannen aan die voorkant. Ja, zo, precies dat stukje. Ja, zo dat hij zich daar wat los wil laten. Ja, dus als je nu weer nageeft, mag je die overgang wel gaan rijden, Jelmer, naar de stap. Ja, goed, en dan meteen uitschuiven. En bedankt, Jacob en Jelmer, voor jullie presentatie. En na groep 17 volgt groep 18. En in groep 18 zijn de nummers 36 en 37.
36 is de Tines van de Bokkenfarm. En hij wordt gepresenteerd door Corina van den Bunt. En met nummer 37 Udo van de Lietse Generaal. En hij wordt gereden door Shannon van Manen. En met nummer 36, Tines van de Bokkenfarm. Een sterrings geboren in 2022. Een zoon van Fouke 520. En zijn moeder is Sil van de Bokkenfarm. Een kroonpreferente dubbel A-merrie van Beert 411. Tines komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,38%. En zijn schofthoogte is 1,61 meter. Tines is gefokt door Cor en Nel Beentjes uit Heilo en in eigendom van Jelle Kleinstra in Groningen. En hij wordt vandaag hier gepresenteerd door Corina van den Bunt. En dan volgt nummer 37 in deze groep en dat is Udo van de Lietse Generaal. Sterrengst ook uit 2022. Een zoon van Fouke 520. En zijn moeder is Pippa C. Een kroonsport dubbel A-merrie van Norbert 444. Udo komt uit de merrielijn 15. Hij heeft een verwantschap van 18,38% en een schofthoogte van 1,63 meter. Udo is gefokt door Yvette Pen uit Zelm en in eigendom van de familie Van Manen uit Ede en Arno Thomassen uit Lunteren. En Udo die wordt vanmiddag aan u gepresenteerd door Shannon van Manen. Corina en Shannon, veel succes. Here you see the numbers 36 and 37, both from group 18. 36 is Tines van de Bokkenfarm, a star stallion born in 2022, sired by a Fouke 520. And this dam is a Crown Preference double A mare from Beard 411. Tines comes from mareline 25. His kinship of 18.38% and his height width is 1.61. His breeders are Cor en Nel Beentjes uit Heilo and his owner is Jelle Kleinstra uit Groningen. And Tines is being presented to you by Corina van den Bunt. And number 37, Udo van de Lietse Generaal, also born in 2022, is sired by Fouke 520. And his dam is Pippa C, a Crown Sport double A mare from Norbert 444. Udo descends from... Van veterinair door. At number 37 you see that's Udo van de Lietse Generaal, sired by Fouke 520. His dam is a Crown Sport double A mare from Norbert 444. Udo is from line 15, kinship of 18.38% and his height width is 1.63. The breeder of Udo is Yvette Pen in Zelm and his owners are the family Van Manen in Ede and Arno Thomas uit Lunteren. And Udo is being presented to you today by Shannon van Manen.
Jullie mogen zo meteen gaan aandraven hoor. Ja, ga maar mooi aan het werk zetten, Corina. Ja, kijk, om daar zo mooi in balans kan laten lopen, Shannon. En kijk of je Corina een heel klein beetje meer voorwaarts kan rijden. Dat hij net iets meer die pas blijft afmaken. Ja, zo dus ook een beetje uit proberen te leggen aan die voorkant. En dat, ja, daar, zodat hij net iets meer ruimte krijgt in die beweging. Ja, daar, dat hij daar op zijn eigen benen blijft lopen. Zometeen een keer van hand veranderen. Kijk of je dan ook tussendoor even een keer zo'n stukje kan schakelen, Shannon. Ja, dat dus. Kijk, zo een heel klein beetje meer voorwaarts weer kan rijden daar zo, Corina. Ja, dat, goed, zodat hij net even wat meer dus ook daar die pas blijft afmaken. En dan zometeen beide even een keer een overgang naar de stap. Ook in die stap kijken, Corina, of je dan een beetje uit kan schuiven. Doe dat straks nog een keer zo'n stukje. Ja, daar stapt hij mooi naar die hand toe. Dat is netjes zo. Dus dat je daar voelt, Shannon, dat hij die pas ook blijft afmaken in dat stappen. En dan kun je zo meteen weer gaan aandraven, Shannon. En draaf zo meteen ook weer aan Corina. Kun je zo meteen tussendoor nog wel even een keer een stukje stappen. Pakken we zo meteen op de linkerhand eerst even de galop. Dus als je er klaar voor bent, zo eerst even een keer aangalopperen. En kijk daar vooral inderdaad, Corina, dat je hem misschien net een beetje kunt laten zakken aan die voorkant. Dat hij net iets makkelijker door die rug blijft galopperen. Ja, dat het net wat meer aan elkaar blijft. Daar dat stuk, dat is hem. Dat hij daar wat losser laat. En zo kijken wat je voorwaarts kan houden, Shannon. Ja, precies. Kijk vooral dat hij daar het inderdaad, dat hij er niet uitvalt. Goed. En dan zometeen weer die overgang terug naar je draf. Ook zometeen Corina weer terug naar de draf. En dan weer een keer die overgang naar de stap. Ja, vooral dus inderdaad dat die Corina dan een beetje voor je gevoel misschien ietsje slomer gaat stappen. Dat hij net iets meer die pas blijft afmaken in plaats van dat hij steeds wil aandribbelen. Ja, zo, daar, dat hij net even weer meer ontspant. Straks een keer van hand veranderen. En dan zo meteen weer oppakken en weer aandraven en dan op de rechterhand overgaan. En op de rechterhand zo meteen galop aanspringen. Ja, zo mooi de tijd nemen. Daar, Shannon, dat je daar juist, dat is goed in die draf. En dat je dan kijkt of je zo kunt voorbereiden voor die galop. Ja, zo kun je hoefslag een keer volgen. Zo, Corina. Juist, daar. Zo dat voorwaarts houden en dat hij daar nageeflijk blijft. En dan mag je zo meteen aan het eind lange zijde, Corina, weer overgang maken naar de draf. En Shannon zo meteen ook weer de overgang naar de draf. Nog één keer de overgang naar de stap. En vooral dus meteen die rust erin proberen te houden.
Ja, zo. Dus dat hij daar inderdaad weer die pas afmaakt, Corina. Juist. Goed, en dan kunnen jullie ze zo meteen weer oppakken naar de draf. En dan in de draf nog even een stukje laten hals strekken. En doe maar gerust op de foto, makkelijker naar dat halstrekken toe. Shannon daar goed. Ja, zodat ze zo netjes op hun eigen benen blijven lopen. En mogen jullie zo overgangen maken naar de stap. En bedankt voor deze presentatie. En u ziet binnenkomen de twee jonge hengsten uit groep 19. Nummer 6, Tjalling van de Pusterwei met Jelmer Ketelaar. En nummer 52, Vajant Antje P. met Marijke van der A. Met nummer 6, Tjalling van de Pusterwei. Tjalling is een sterzoon van Berend 517. Hij is geboren in 2022. Zijn moeder is Lieke Francine K. Een ster triple A-merrie van Reinder 452. Tjalling komt uit de merrielijn 110. Hij heeft een verwantschap van 18,03% en een schofthoogte van 1,65 meter. Tjalling is gefokt door de familie Hoekstra uit Zuurhuizen en een eigendom van de familie Age-Okkema uit Siegerswoude. En Tjalling wordt vandaag gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. En met nummer 52, Vajant Antje P. Een sterhengst ook uit 2022. Vajant is een zoon van Johannes 484. En zijn moeder is Antje P. Sterpreferent prestatiedochter van Beert 411. Vajant Antje komt uit stam 219. Hij heeft een verwantschap van 18,67% en een schofthoogte van 1,65 meter. Gefokt door Jan Peters uit Hogeloon en een eigendom van Teun Zwaan uit Helmond en de familie van de Korput uit Best. En Vajant Antje wordt gepresenteerd vandaag door Marijke van der A. Dus Marijke en Jelmer, heel veel succes.
Nummer 36, Tinus van der Bokkenfarm, niet door. Nummer 37, Udo van der Lietse Generaal, onder voorbehoud van veterinair, door. Here you see the two stallions from group 19, number 6 and number 52. And number 6 is Tjalling van de Pusterwaai. And Tjalling is a star stallion born in 2022, sired by a Beant 517, and his dam is a triple A mare from Reinder 452. Tjalling descends from mare line 110. His kinship is 18.03% and his height with is 1.65. Tjalling is bred by the family Hoekstra in Zuurhuizen and owned by the family Age Okkema in Siegerswoude. And Tjalling is being presented to you by Jelmer Ketelaar. And with number 52 you see Vajant Antje P, star stallion, also from 2022. Vajant is sired by Johannes 484 and his dam is Antje P. Star, preferent prestatie, daughter by Beert 411. Vajant is from mareline 219. His kinship is 18.67% and his height weight is 1.65. He is bred by Jan Petersen Hogeloon and owned by Teun Zwane in Helmond and the family van der Corput in Best. Ja, zo, daar. En dat je hem zo voor je kan houden, dus Marijke, dat je af en toe die hand wat kan ontspannen. Dat hij niet te veel probeert te leunen aan die voorkant. Straks jullie beiden een keer een overgang maken naar de stap. En daar ook Marijke, blijf gewoon nog wat op de binnenhoefslag als je het daar spannend vindt. Ja, zo en daar wat kunnen uitschuiven. Ja, daar stapt hij zo dat hij inderdaad je hand wat wil volgen, Jelmer. Ook daarin dat je wel activiteit, maar niet overhaast gaat. En dan kunnen jullie zo meteen weer gaan aandraven op de linkerhand. En dan even voorbereiden voor de linker galop. En hou goed die buitenteugel weer bij, Marijke. Dan eerst weer kijken of je hem naar voren kan krijgen. Goed. En dan zo voorbereiden ook Marijke voor de linker galop. En ook in die galop een beetje hetzelfde als in die draf, Marijke. Dat je af en toe aan die voorkant wat probeert te ontspannen. He, als je eenmaal door de wending bent. He, dat hij op zijn eigen... Oh, als je niet door de wending bent. Dan moet je wel even bijsturen. Ja, goed zo. Ja, dus eerst weer gewoon in die draf zo, Marijke. En doe je op de volgende korte zijde weer aangalopperen. Ja, kijk of je hem zo aan de gang kan houden, Jelmer. En of je dan nog 1 keer de lange zijde hoefslag kunt volgen. Ja, goed zo, Jelmer. En nu rechtuit. Je hebt nu Marijke wel in je kielzorg, dus denk er wel even om. Ja, zo, daar goed, Jelmer. En dan weer bij de overgang terug naar de draf. Ja, zo, en daar proberen voor je te houden, Jelmer. Ja, zodat hij niet inderdaad dan te strak wordt weer voor. Juist. Zometeen beide van hand veranderen. En dan op de rechterhand straks ook even naar de rechtergalop toe gaan werken. Ja, kijk of je daar die binnenkant wat kunt ondersteunen, Marijke. Dat hij niet te veel naar binnen valt. Jelmer, gerust een keer een volte. Ja, daar alweer sturen zo, Marijke, dat hij je niet naar die uitgang schiet.
Ja, spring anders daar weer ergens of de andere korte zijde Marijke weer even opnieuw aan. Ja, zo weer naar de draf en dan nog even een keer die rechte galop aanspringen. Ja, niet te gehaast, zo inderdaad proberen die lengte te houden, Jelmer. Ja, goed. Je kunt best op die korte zijde weer aangalopperen, Marijke. En nu een keer zo rechtuit, zo Jelmer. Ja, goed. En dan zet hem hier dan straks 1 keer op de grote volte, Jelmer. En dan weer terug naar je draf. En overgang naar die draf, Marijke. Ja, dan Marijke zo meteen terug naar de stap. Ja, en dan zo daar terug naar de draf, Jelmer. Dat is zat. En een overgang naar de stap, zo Jelmer. Juist, dan even weer stappen, Marijke. En zo, dat hij ook wel weer dat stukje je hand wil volgen, Jelmer. En als hij daar maar zo recht blijft, vooral Marijke. Dan doen we nog even aandraven en dan beide nog even naar het halstrekken toe laten komen in de draf. Ja, zo, dus van daaruit aandraven, Jelmer. Ik heb hem nog even laten halstrekken. Ja, daar kijken of je wat toe kunt staan weer, Marijke. En dan mag je Marijke overgang maken naar de stap. Ja, daar zo, Jelmer. Kijken of je een beetje wil volgen. Ja, die stukjes. Ga een keer nog van hand veranderen aan Jelmer. Kijken of linksom iets makkelijker is. Ja, zoals hij dat stukje maar blijft. Daar is hij mooi dat hij dat stukje in ieder geval wat ontspant. Ja, daar. Mag je overgang maken naar de stap. Ja, zo. En dan bedankt voor jullie presentatie. En met de groep 20 zo dadelijk in de baan zijn we alweer toe aan de laatste groep voor de middagpauze van 15 minuten. En die groep 20 bestaat uit nummer 46 en nummer 8. En nummer 46, Minse van de Poel, ster. Hij wordt gepresenteerd door Jacob van der Heijden en Oege van de Arebohoeve, dat is nummer 8. Hij wordt gepresenteerd door Zoe Kuintjes. En met nummer 46, Minse van de Poel. Een sterhengst, geboren in 2020. Hij is al 5 jaar. Minse zijn vader is Marcus 491.
En zijn moeder is Vrouwtje van der Poel, een ster Sport A. Merrie van Wopke 403. Minse komt uit stam 12, heeft een verwantschap van 17,6% en een schofthoogte van 1,64 meter. Minse is gefokt door de familie Heida uit Koudem en in eigendom van stal Chardon in. En Minse wordt gepresenteerd door Jacob van der Heijden. En met nummer 8 ziet u Oege van de Arebohoeve. Oege is een ster AAA zoon van Ime 507. Hij is geboren in 2020, dus ook 5 jaar. En zijn moeder is Bertha van de Rolleman, een stermerrie van Beert 411. Oege komt uit merrielijn 43. Hij heeft een verwantschap van 18,35% en een schofthoogte van 1,59 meter. Oege is gefokt door Reind Arends uit Bijlen en in eigendom van Cayenne Stables in Amstelveen. Hij wordt gepresenteerd vandaag door Zoe Kuintjes. Zoe en Jacob, veel succes met deze presentatie. This is number 20, the last group for our coffee break this afternoon. Number 46 is Minse van der Poel. He's a star stallion born in 2020, 5 years old and sired by Marcus 491. His dam is a Wopke 403. Minse descends from Merlijn 12. He has a kinship of 17.6% and his height at width is 1.64. Nummer 6, Johnny van den Poesterwaai. Onder voorbehoud van veterinair door. Nummer 52 van Jan Antje P. Niet door. And more information about Minse. He is bred by the family Heida in Koudem and owned by stal Chardon in Jorwert. Minse is being presented to you by Jacob van der Heijden. And then you see number 8. It's also a 5-year-old stallion. Oege van de Arebohoeve. He's a star AAA stallion, sired by Ime 507. His dam is a star mare from Beert 411. Oege descends from Merlijn 43. He has a kinship of 18.35% and his height with us is 1.59. Oege is bred by Reind Arends in Bijlen and owner is Cayenne Stables in Amstelveen. And Oege is being presented to you by Zoe Kuintjes. Ja, blijf gerust zo doordraven, Jacob. Kijken wat je inderdaad een beetje aan lengte kan houden, zo aan die voorkant. Zo hier kijken vooral dat je een beetje kan blijven schakelen. Hè, dat hij zo niet te veel in die veer blijft hangen, goed. En zo meteen van hand veranderen. En dan kun je van daaruit ook kijken, Jacob, dat je een keer een stukje kan schakelen. Ja, vooral dat hij daar naar voren blijft, Zoe. En dat hij daar inderdaad zo Jacob op zijn eigen benen blijft lopen. Pakken we zo meteen weer even een keer een stukje overgang naar de stap. Ja, zodat hij vooral inderdaad daar ook inderdaad Jacob je hand weer wat wil volgen en wat uit blijft schuiven. En ook niet sneller willen stappen in dat Zoe. Dan kunnen jullie ze van daaruit zo weer oppakken naar de draf. En meteen weer naar voren, zo Zoe. Ja, daar goed. Dan zometeen weer van hand veranderen en dan op de linkerhand zometeen aangalopperen.
En als hij zo in balans blijft galopperen, Jacob, kun je van daaruit ook zo meteen wat schakelen. Ja, blijf zo inderdaad mooi naar die hand toe, rij je ook weer Zoe. En dan kijk of je van daaruit zo aan kunt springen, goed. En dan ook in die galop, dat je dan ook weer die tempowisselingen Zoe wat mee kan nemen. Ja, nog een keer een beetje naar voren als het kan zo, Jacob. Ja, daar. En dan mogen jullie zo meteen weer de overgang terugrijden naar de draf. En dan meteen weer inderdaad in die draf ook weer een keer schakelen als het kan zo, Jacob. En dan zo meteen van hand veranderen. Ja, goed. Dus dan zo meteen van hand veranderen ook, Jacob. Ja, neem zo die tempowisseling weer mee, Zoe. Ja, en daar een beetje weer op kunnen vangen. Pak op de rechterhand nog even een keer overgang naar de stap. Ja, meteen weer uit kunnen schuiven, Zoe. Ja, daar, precies, dat hij meteen die lengte neemt. En dan zo rustig weer op gaan pakken naar de draf en dan de rechter galop aanspringen. Ja, meteen weer dus dat hij naar voren wil vertrekken, zo Zoe, dat hij niet te veel blijft hangen. Ja, kijk of je daar ook zo Zoe weer een beetje in die galop kan schakelen. Ja, dat is een mooi tempo zo, Jacob. En kijk of dat nog een keer lukt zo, Zoe, dat je een beetje naar voren kan rijden. Ja, goed. En dan kun je daar ook weer even een beetje schakelen, Jacob. Ja, dat, zat. En dan zo meteen weer die overgang terug naar je draf. En meteen weer naar voren, dat je dan in die draf daar ook wat meeneemt. Juist dat, Jacob. Ja, en dan weer licht rijden inderdaad en naar voorwaarts. Goed zo. En van daaruit mogen jullie ze zo meteen naar het halstrekken laten komen. Ja, goed, Jacob. En Zoe ook, kijk of je nog een beetje meer je hand wil volgen. Dat je hem nog een beetje meer naar beneden kan laten komen. Daar juist, dat hij daar blijft rekken. En dan mogen jullie zo aan de lange teugel overgang gaan maken naar de stap. En bedankt voor jullie presentatie. Met dank aan Jacob en Zoe voor hun presentatie. Dames en heren, dit was groep 20. Vanzelfsprekend krijgen de eigenaren zo dadelijk nog te horen wat de status van hun hengst is. En daarna gaan wij even een korte koffiepauze inlassen. En dat betekent dat we wel wat voorlopen op schema. Pak een beetje een half uurtje. Dus tegen de klok van 2:15 gaan wij weer starten straks. Dus tegen de klok van 2:15 dan hebben we de laatste groepen van deze derde voorrijdag. These were the last presentations of
the group 20. We're going to have a short coffee break from 15 minutes. And we'll be back 2 o'clock. So we'd like to see you then.
Nou, Corina en Shannon die dachten actie op de taxi. We gaan lekker door. Groot gelijk, meiden. We zijn bij groep 21, dames en heren. De nummers 42 en 43. En nummer 42 is Tidde D. van Stal de Vleut. En hij wordt gepresenteerd door Corina van der Bunt en Vigo van der Verande. Nummer 43 wordt gereden door Shannon van Manen. Met nummer 42, Tidde D. van Stal de Vleut. Een sterhengst geboren in 2022. Een zoon van Hessel 480. Zijn moeder is Mette M.H. Een stermerrie van Onne 376. Tidde komt uit merrielijn 2. Hij heeft een verwantschap van 17,97% en een schofthoogte van 1,61 meter.
Tidde is gefokt door JHM Walravens uit Best en in eigendom van Jasper van Manen uit Kesteren. En Tidde wordt gepresenteerd door Corina van der Bunt. En met nummer 43 Viggo van de Warande. Ook een sterhengst uit 2022. En Viggo zijn vader is Auwert 514. En zijn moeder is Imkje D. En de stermerrie van Wiebren 464. Viggo komt uit de stam 128. Heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,64 meter. Viggo is gefokt door Daniel Saai in Gent in België en in eigendom van het Horst-team in Urk. En Viggo wordt aan u gepresenteerd door Shannon van Manen. Dus Shannon en Corina, succes! So after the coffee break, we proceed with group number 21, and that's number 42, Tidde D. van Stal de Vleut, and 43, Viggo van de Warande. 42, Tidde, is being presented by Corina van der Bunt. Tidde is a son of Hessel 480, and his dam is a star mare from Honor 376. Tidde is born in 2022, descends from Mareline 2, has a kinship of 17.97% and his height at withers is 1.61. Tidde's breeder is JHM Walravens in West and his owner is Jasper van Manen in Kesteren. And number 43 is Viggo van der Warande, and Viggo is presented by Shannon van Manen. He's a 3-year-old son of Auwert 514 and Viggo's dam is a star mare from Wiebren 464. He descends from Mareline 128, his kinship of 18.3%, and his height at withers is 1.64. Viggo is bred by Daniel Saai, Gent in Belgium, and owned by het Horst-team in Urk. Recht blijft. Dan pak je ook een keer binnenhoefslag mee. Straks beide even een keer van hand veranderen. Ja, goed. En op de rechterhand ook hoor. Tussendoor gerust een keer even weer een volte meenemen. En probeer je lijn een beetje niet te ingewikkeld te maken. Dat is anders ook daar zo, Corina, dat je anders wat van de kant af blijft. Eerst. En dan zo langzamerhand een beetje naar die kanten toe. Ja, dat je hem daar inderdaad dan ook, Corina, net wat naar gevelen kan houden. Ja, dit stukje, dat hij er daar door blijft. Ja, daar heb je hem er goed door zo, Shannon. Ja, dat hij daar wat blijft ontspannen. Kijken of hij zo die drang naar voren ook kan houden. Ja, ja precies. Dus daar ook weer kijken, een beetje voorwaarts kan blijven rijden. Ja, zo vooral als hij dus inderdaad dan Shannon zich wat gaat ontspannen. Dat je dan die drang naar voren kan houden. Dit tempo is goed zo, Corina. Ja, zo, dat hij er daar zo door blijft. Ja, beter zo. Pak zo meteen beide even een keer weer de overgang naar de stap. Ja, dan kijk meteen inderdaad of je een beetje uit kan schuiven. Daar zo weer Corina. En Shannon ook, dat hij net inderdaad wat meer die ontspanning houdt in dat stappen. Dat hij zijn hals wat laat zakken. Pak ze zo weer op naar je draf. En dan straks allereerst weer even van hand veranderen. Ja, zo dat hij dit stukje erdoor blijft inderdaad, Corina. Ja, dus dan eerst weer even zo'n rondje in de draf op de linkerhand blijven, Shannon. En als je er dan klaar voor bent, kunnen jullie zo meteen op de linkerhand aangalopperen.
En maak daarin ook je wendingen niet te ingewikkeld, Shannon. Eventueel weer een keer volte tussendoor. En hetzelfde geldt voor Corina. Eventueel een keer op die volte. Ja, als hij zomaar een beetje door blijft galopperen, Shannon. Ja, zo. Daar aan de gang houden. En dan zo meteen weer overgang terug naar de draf. Ja, zo, kijk wat je aan die binnenkant wat kan blijven ondersteunen, Corina. Ja, goed, en dan die overgang draf. Pak nog even een keer weer de overgang naar de stap. En dan even in stap van hand veranderen. Ja, kijk steeds inderdaad daar zo, Shannon, dat je een beetje erdoor kan houden, dat hij blijft opletten. En dat je van daaruit wat uit kan schuiven. Ja, daar ontspant hij al mooie, Corina. En dan zo meteen op de rechterhand kunnen jullie weer gaan aandraven. En dan naar de rechtergalop toe werken. Ja, en ook daarin weer tussendoor die wendingen niet te ingewikkeld. Corina gerust een keer weer een volte ook meenemen. Hetzelfde geldt voor Shannon. Ja, zodat hij er daar door blijft. En dan kijken of je van daaruit Shannon kan aangalopperen. Ja, zomaar aan die binnenkant wat blijven ondersteunen, Corina. En dan Corina, kun jij zo meteen aan het eind van die lange zijde weer overgang maken naar de draf. En Shannon ook, zo meteen aan het eind van die wending overgang weer naar je draf. Ja, goed zo. Meteen kijken wat je daarvan over kan houden. Ja, goed. Dus dat hij daar recht blijft inderdaad zo, Corina. Zo nog één keer die overgang maken naar de stap. Ja, dus kijk inderdaad weer wat je uit kan schuiven, Shannon. Dat hij wat minder dat veertje houdt in dat stappen. Maar wat meer ontspant en rekt. Ja, daar goed zo, Corina. Nou, laat ze zo nog een keer weer aandraven. En dan kijken of jullie in de draf iets naar het halstrekken kunnen werken. En doe dat dus ook simpel even vanuit de voltes. Ja, goed, als hij inderdaad maar een beetje onder je blijft, Shannon, en dat je dan wat uit kunt schuiven. Corina daar goed. Ja, daar. Dat hij daar op zijn eigen benen blijft lopen. Ga zo nog een keer aan de lange teugel van hand veranderen. Ja, daar heb je een mooi stukje zo, Shannon, dat hij daar wat in balans blijft en wat ontspant. Ja, goed. Nou, dan mogen jullie zo aan de lange teugel overgang gaan maken naar de stap. En bedankt voor jullie presentatie. Met dank aan Corina en Shannon maken wij ruimte voor groep 22. En die bestaan uit de 2 hengsten met nummers 20 en 29. 20 is Victor Stal de Oergong.
En hij wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. En met 29 komt zo binnen Tjerk van de Meijkade. En Tjerk wordt gereden door Mieke Terschuren. En u ziet met nummer 20 Victor Stalde Oergong. Victor is een sterhengst, geboren in 2022. Zijn vader is Wolter 513. En zijn moeder is Romy Stalde Oergong. En zij is een stermerrie van Standard 447. Victor komt uit Merrylijn 50 en hij heeft een verwantschap van 16,6%. Zijn schofthoogte is 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Zwaagman in Huns. En Victor die wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. En met nummer 29 in deze groep, dat is Tjerk van de Meijkade. Sterhengst, ook uit 2022. Tjerk is een zoon van Fouke 520. En zijn moeder is Dina, een stermerrie van Nane 492. Tjerk komt uit Merrylijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,61% en een schofthoogte van 1,67 meter. Tjerk is gefokt door Willem Lokhorst en in eigendom van de combinatie Willem Lokhorst en Nick en Nienke Aalderink uit Drempt. Tjerk wordt gepresenteerd door Mieke Terschuren. En wij wensen Mieke en Jelmer heel veel succes. And you see group 22, that's the stallions with number 20 and 29. 20 is Victor Stalde Oergong. And he's presented by Jelmer Ketelaar. Victor is a star stallion born in 2022. Sired by Wolter 513 and his dam is a star mare from Standard 447. Victor is from line 50 and he's a kinship of 16.6. Zich nog een keer verschijnen op 2 september. So, some bit more information about Victor. His kinship is 16.6%. His height width is 1.64. Victor is bred and owned by family Zwaagman in Huns. And he's being presented by Jelmer Ketelaar. And with number 29 you see Tjerk van de Meijkade. He's also 3 years old, born in 2022, star stallion by Fouke 520. The Tjerk's mother is a star mare from Nane 492. He descends from mare line 25 and he has a kinship of 18.61%. His height width of Tjerk is 1.67. And he is bred by Willem Lokhorst and owned by the combination Willem Lokhorst, Nick en Nienke Aalderink in Drempt. Mag je zo wel naar de draf toe gaan werken?
Ja, kijk, ook daar zo Mieke, dat hij mooi op zijn eigen benen blijft lopen. Dat je hem aan die voorkant mooi luchtig kan houden. Af en toe een heel klein beetje meer voorwaarts. En dan andere been nog even licht rijden. Ja, zo goed. Dus Jelmer ook weer dat je hem zo fijn naar Gevelen kan houden. Ja, zo. En ook daar dus Jelmer dat hij inderdaad niet te veel op die hand probeert te leunen. Maar dat hij daar op zijn eigen benen loopt. Ja, dat stukje. Zometeen beide van hand veranderen. Kijk of je steeds ook tussendoor een beetje kan blijven schakelen. Mieke. Ja, zo Jelmer. Dat is dat hij daar inderdaad een beetje ontspannen blijft aan die voorkant. Ja, en zo dus inderdaad kijken of je hem wat kan schakelen, Mieke. Dat hij naar voren blijft. En dat je hem ook aan de voorkant zo op lengte kan houden. Ja, daar heb je hem netjes in zijn houding zo, Jelmer. Dat je daar achteraan kan blijven rijden. En dan ook kijken of je af en toe een klein beetje actiever kan maken. Dat je ietsje ook naar voren kan schakelen. Mieke, daar goed. Ook zeker dit tempo wel zo houden, Mieke. Dat je die activiteit houdt. Ja, zo, Jelmer. Dat je hem zo wat achter zijn broek tussendoor kan zitten. Zometeen wat overgangen gaan rijden weer even naar de stap. En dan meteen weer kijken, Mieke, wat je kan uitschuiven. Jelmer daar zo goed, dat je die lengte houdt. Ja, ze dan van daaruit zo meteen weer gaan aandraven. En dan kijken jullie zo meteen linker galop aan kunnen springen. Ja, zo zeker zo die drang naar voren, Mieke. En die ontspanning aan die voorkant. Ja, zo. Ook in die galop. Dat je dan inderdaad hem daar wat naar Gevelen kan houden, Mieke. Dus dat, anders doe je een keer volte. Dat hij zich niet te veel van jouw hand erop afdrukt. Ja, dat je hem ietsje meer in die hals kan laten zakken. Jelmer, juist kijken inderdaad dat je hem zo wat bergop kan houden. En dat je dit aan sprong zo kan houden. Ja, hou hem in de gaten dat je hem daar aan die buitenkant wat op blijft sluiten, Mieke. Juist. Ja, zo. Dus elke keer kijken dat hij vanuit die linkerteugel Mieke wat wil nageven en zich niet te veel opdrukt. Ja, zo dit tempo houden zo, Jelmer. Dat is goed. En dan van daaruit gerust die overgang weer terug, Jelmer, naar de draf. Mieke straks ook, overgang weer terug naar die draf. En dan zo meteen van hand veranderen. En maak dan zo meteen op de rechterhand eerst weer even een keer overgang naar de stap. Ja, zo prima, Jelmer, dat je meteen weer uit kan schuiven. Ja, dat is zat ook zo, Mieke. En dan kunnen jullie ze van daaruit zo meteen weer oppakken naar de draf en dan naar die rechtergalop. En dat je, voordat je aangaloppeert ook Mieke goed naar Gevelen kan houden. Dat hij zich niet te veel probeert op te drukken naar die galop toe. En anders doe je dus die volte weer tussendoor. Beter zo, Mieke. Ja, daar. Ja, daarin dat ook weer zo, Jelmer. Dat je hem, dit is mooier aan elkaar. Juist, en dat je hem zo bergop kan houden. En dan beide aan het eind van jullie lange zijde weer overgang terug naar de draf. En kijk weer wat je van je galop weer over kan houden in je draf. Ja, dus daar nog even een keer schakelen, Mieke. Probeer die lengte te houden.
Nog een keer schakelen zolang zijde Jelmer. Ja, kijk, of je nog een beetje meer aan kunt vullen zo Jelmer, dat hij daar die lengte maakt. Ja, en vooral dus dat hij op zijn eigen benen inderdaad blijft lopen, Mieke, dat hij jou niet naar voren trekt. En dan mogen jullie zo meteen in de draf de paarden laten halstrekken. Ja, zo netjes Mieke, dat hij daar zo jouw hand wil volgen. Ja, netjes zo Jelmer, zo nog een keer aan de lange teugel van hand veranderen. Ja, dus en dan sta je weer zo toe naar beneden, Jelmer. Dat hij daarin ook mooi die rug loslaat. Ja, zo. Mieke, kijken of je nog een beetje meer uit kan schuiven in dat halstrekken. Ja, dat is goed. Prima, mogen jullie zo aan de lange teugel overgang maken naar de stap. Juist, en bedankt voor jullie presentatie. En we maken de baan vrij voor groep 23. Sidon W. Gepresenteerd door Merle Veurink en Jodokus Hof. Die met Benny van S zal binnenkomen. Dus groep 23, de nummers 62 en 15. En u ziet vlijtig binnenstappen nummer 62. Sidon W, een sterhengst uit 2021. Het ging even gek.
heel rustig door. Ik blijf heel rustig doorpraten, Merle, zodat hij rustig weer eraan gewend raakt. Sidon W., een sterrenhengst van 2021. Sidons vader is Waander 512 en zijn moeder is Reza van de Stoven. En zij is een stermerrie van Timon 456. Sidon komt uit de merrielijn 2. Hij heeft een verwantschap van 17,36% en een schofthoogte van 1,64 meter. Sidon is gefokt door A. Wink uit Elehuizen en in eigendom van de stoeterij Friese Visser en Merle Veurink uit Drachten. En Sidon wordt gepresenteerd, zoals u ziet, door Merle Veurink. Nummer 20, Victor Stalde Oeron, is niet door. Nummer 29, Tjerk van der Meijkade, onder voorbehoud van veterinair, door. En met nummer 15 in de baan ziet u Jodokus Hof, Ster Sport AAA. En Jodokus is een zoon van Nane 492 en zijn moeder is een ster prestatiemerrie van Maaien 440. Jodokus komt uit stam 158. Hij heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,61 meter. Jodokus is ster, sport en AAA en geboren in 2019. Gefokt door de familie Hof uit Noordsleen en in eigendom van Benny van Es en Gossepieter Hellinga uit Marem. En Jodokus wordt gereden door Benny van Es. Dus wij wensen Benny en Merle veel succes met hun presentatie. Ja, kijk Merle of je hem zo aan het werk kan houden. Tussendoor probeer ook een beetje te schakelen. En dat ook van jou blijft. Benny ook zo meteen wat licht rijden en wat tempowisselingen rijden. Ja, de volgende lange zijde nog een keer zo, Benny, dat je kijkt of je wat kan laten verruimen. Ja, zo mooi voor je uit blijven rijden. Netjes hier zo, Merle. Dus pak de volgende lange zijde langs de kantine. Merle ook even een keer een tempowisseling. You see group number 23 and that's number 62 and number 15. 62 is Sidon Way. He's a stallion born in 2021. Son of Waander 512. And his name is Reza van de Stoven, a star mare from Timon 456. Sidon is from Mareline 2. He has a kinship of 17.36% and his height with us is 1.64. Sidon's breeder is family Wink in Elehuizen and he's owned by stoeterij Friese Visser and Merle Veurink, and Merle is also presenting the stallion. And with number 15 you see Jodokus Hof. Jodokus is a star sport AAA, son of Nane 492. And his name is a star prestatie mare from Maaien 440. Jodokus descends from Mareline 158. He has a kinship of 18.3% and height with us is 1.61. He was born in 2019, so he's 6 years old. Jodokus is bred by the family Hof in Noordsleen and owned by Benny van Es and Gossepieter Ellinga in Marem. Jodokus is being presented by Benny van Es and Sidon by Merle Veurink. Ja, zodat je zoveel mogelijk daar die lengte kan houden, Merle. Ja, zo goed. Pak ze zo weer op naar de draf. En dan kijken of je straks de diagonaal nog een keer weer van hand kunt veranderen. En een keer verruimen. Dan pak je daar straks eerst de volte, Benny. Mag je zo weer gaan aandraven, Merle. Godver. Ja, goed.
En dan kijken of jullie zo meteen de diagonaal en een keer de verruiming nog mee kunnen nemen over die diagonaal. Blijf gerust licht rijden ook, Merle, maak het niet te moeilijk. Ja, zo. Ga maar licht rijden, Merle, is net even makkelijker. Ja, zo daar, goed. En dat je hem daar maar aan de voorkant een beetje open kan houden. Dat is zat, Benny. En zo weer wat op kunnen vangen. En als jullie er klaar voor zijn, dan zometeen naar de linker galop toe gaan werken. En dan vooral dus inderdaad ook Benny kijken wat je weer een beetje kan schakelen in die galop. Een paar keer zo een beetje terug en weer wat naar voren. Ja, hou hem in de gaten, Merle. En anders hou je maar gewoon tussendoor wat op de voltes ook, Merle. Ja, zo, dat hij je daar niet ontkomt. Nu er al om denken, Merle, dat hij ook voldoende nageeflijk blijft. Ja, dat je hem dit stukje erdoor kan houden. Dat hij het niet over kan nemen. Dat is goed, Benny. Kijk of je dan straks een keer, als je ruimte hebt, daar ergens weer kan verruimen. Daar goed zo, Merle. Hou hem steeds dat stukje erdoor. Dat zat zo, Benny. Ja, nog een keer zo de lange zijde ook, Merle. Benny nog een keer zo de lange zijde. Ja, kun je daar zo meteen, Merle, de overgang weer terug gaan rijden naar de draf. Ja, zo, Benny, goed. En de overgang zo meteen weer naar de draf, Merle. Overgang zo meteen weer terug naar de draf, ook Benny. En dan meteen kijken wat je weer van die galop over kan houden. Nog een keer weer schakelen, Benny. Merle ook, kijken of je nog een keer weer kan schakelen. Ja, zo, want hij wordt nu ook wel meer ontspannen. Ja, prima. Zometeen een keer weer de overgang naar de stap. En dan even in stap van hand veranderen. Ja, zo, hoe meer je daar die lengte kan geven, zo Benny, hoe beter. Merle zo naar die stap. Ja, meteen die halzen weer in laten zakken, zo Merle, precies. Dat is goed. Zo van hand veranderen in stap. En dan kun je op de korte zijde zo meteen daar weer teugels op maat maken. En dan overgang weer naar de draf. En dan ook voorbereiden zo meteen weer voor de rechter galop. Dus neem de tijd. Als ze goed voelen kun je zo meteen aangalopperen, ook Merle. En eventueel hou je hem ook eerst even weer op de volte, Merle. Dat je voelt dat hij daar gehoorzaam blijft. Benny eigenlijk meteen weer kijken dat je een beetje kan blijven schakelen. Ja, zo. En dat je hem zo aan de voorkant ook wat op lengte kan houden. Gewoon rustig weer terug, Merle. Gebruik de wending weer om aan te springen. Nog een keer terug. Ga je gewoon naar de korte zijde. Probeer het op de korte zijde. Benny een keer naar voren. Ja, zo kijken of je ook aan de voorkant dan weer wat uit zou kunnen leggen. Ja, zou ik het daar doen weer, Merle? Weer terug. Ja, anders doe je gewoon nog een keer weer de volte. En gebruik een beetje naar de omheining rijden om aan te springen. Ja, nu kan hij. Ga door. Ja, zo dat, braaf. Ja, zo, dat je hem er daar door kan houden. Hou hem in de gaten. Hou maar even die volte, Merle. Ja, zo. En dan Benny de volgende lange zijde nog een keer verruimen. Ja, daar is hij er goed door, zo, Merle. Ja, zo een keer naar voren rijden weer, Benny. Ja, zo, precies. En dat je hem aan de voorkant ook wat uit zou kunnen blijven schuiven. Ja, hou hem steeds vooral aan die rechterkant goed door die kaak en door die nek ook weer, Merle. En mogen jullie ook gerust zometeen die overgang weer terugrijden naar de draf. En meteen zo voorwaarts, Benny. Ja, zo. Merle ook, hou hem in ja, zo'n beetje in die wending. Goed. Nog even 1 keer de overgang naar de stap. Klein stukje stappen. Ja, zo. Dat je daar inderdaad die hals kan laten zakken. Dat is goed, Merle. Ja, als je het er meteen uitschuift, zo Benny. Ja, daar heb je de lengte goed. Blijft hij mooi naar die hand toe stappen.
Nou, pak ze vandaag nog een beetje op en dan in de draf zometeen naar dat halstrekken toe rijden. Ja, prima Benny. Dus dat je daar inderdaad kijkt wat je maar uit kunt schuiven naar beneden. En dan daarmee straks ook een keer van hand veranderen. Hou maar wat op de voltes, Merle. En dat je dan kijkt of je een beetje ietsje meer zou kunnen laten rekken. Maar dat het wel van jou blijft. Ja, zo, daar Benny. Goed. Juist, en dan daarmee op de andere hand. Ja, prima. Doe je de volte links ook weer zo, Merle. En dan weer naar beneden. Ja, op de volte weer, Merle, inderdaad. Goed. Benny, prima daar. Ja, kijken of het nog 1 keer lukt. Een beetje, dat is goed, Merle. Als je maar een beetje daar die controle zo kan houden, mogen jullie zo overgangen gaan maken naar de stap. Ja, kun je zo gaan stappen, Merle. Ja, goed zo. Nou, bedankt voor jullie presentatie.
Nou, u ziet hier 2 hengsten uit groep 24, de nummers 50 en 65. En met nummer 50, Tago van de Veenhoeve. Hij is een sterhengst, geboren in 2022. Een zoon van Mathies 504. En zijn moeder is een ster-preferente Mary van Heitse 425. Tago komt uit de Merrylijn 25. Heeft een verwantschap van 18,72% en een schofthoogte van 1,63 meter. Hij is gefokt door E.F. van Veen Masterbroek uit Hank en in eigendom van Arno Thomassen uit Lunteren. En Tago wordt gepresenteerd door Corina van den Bunt. En met nummer 65 ziet u Thijs van het Hermalen. Een sterhengst uit 2022. Vader is Tiede 501. Nummer 62, Sidon W. is niet door. Nummer 15, niet door. En de vader van Thijs van Hermalen is Tiede 501. En zijn moeder is een ster-preferente AA Mary van Deutschen 420. Thijs is van stam 12, verwantschap van 18,04%, een schofthoogte van 1,64 meter. Gefokt door Wilbert Lucius uit Schijndel en in eigendom van de familie Age Okkema uit Sigriswoude. En Thijs wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. You see group number 24, the numbers 50 and 65. 50 is Tago van de Veenhoeve, born in 2022, sired by Mathies 504, and his dam is a star preferent mare from Heitse 425. Tago is from Mareline 25, he has a kinship of 18.72%, and his height width is 1.63. Tago is bred by E.F. van Veen Masterbroek in Hank. En his owner is Arno Thomas in Lunteren. Jullie mogen zo gaan aandraven hoor. And with number 65 you also see Thijs van de Hermalen. He's also a star stallion from 2022. His father is Tiede 501 and his name is Rinalien C. van de Ketting and she is a star preferent AA mare from Deutschen 420. Thijs descends from Mareline 12. He has a kinship of 18.04%. His height width is 1.64. The breeder of Thijs is Wilbert Lucius and the owner is familie Age Okkema in Sigriswoude. Thijs is being presented by Jelmer Ketelaar and you see Corina van den Bunt doing the presentation of number 50, it's Tago van de Veenhoeve. Ja, kijk, hem zo voor je kunt houden, Iris, dat hij daar inderdaad zo in balans blijft. En pak dan op de volgende lange zijde, Iris, een keer de overgang naar de stap. En dan blijf je daar ook, Corina, hoor, niet ingewikkeld. Dan blijf je gewoon weer op die binnenhoefslag. Als je het daar spannend vindt. En dan daar inderdaad een keer stappen, Iris. En dan meteen weer kijken wat je uit kan schuiven. Ja, zonder dat hij te gehaast wordt. Ja, zo, Iris.
En daar ook kijken dat je zo'n beetje die lengte kan houden, Corina. Ja, daar, goed, dat hij daar die pas wat blijft afmaken. Juist, en van daaruit kunnen jullie ze zo weer oppakken naar de draf. Kijken wat je zo ook meteen weer een beetje kan schakelen, Iris. Ja, zo, dus dat je daar kijkt, precies, dat hij zo'n beetje gedragen blijft en voorwaarts, Iris. Zometeen van hand veranderen beide. Kijk of je op de diagonaal nog een keer een beetje kan verruimen. Zo is de houding ook mooi, Corina. Kijk of je hem zo een beetje voor je kan houden. Ja, zodat hij daar mooi recht blijft, Iris. En dan naar voren. Juist, en dan op de linkerhand mogen jullie zo meteen aangalopperen als je zo ver bent. En hou gerust dus een keer weer de volte. En doe daar gerust ook weer de volte dus, Corina, dat je hem weer wat nagevelijker kan maken. Daar is de houding goed zo, Iris. Ja, zodat je hem daar nagevelijk kan houden, Corina. Dat stukje erdoor. Dat je een beetje kunt ondersteunen aan die binnenkant. Iris ook. Daar weer dat hij nagevelijk blijft, anders pak je ook weer volte, Iris. En zo daar ook blijven ondersteunen aan die binnenkant zo, Corina, dat hij inderdaad niet naar binnen valt. Ja, ja, braaf. Mag je zo meteen de overgang weer terugrijden naar de draf, Corina? Ja, kijk of je dit nog even in de lange zijde vol kan houden, Iris. Ja, blijf die binnenkant ook een beetje erbij houden, Iris, daar, dat hij nagevelijk blijft op links. Ja, daar, beter. En dan zo meteen ook Iris weer terug naar de draf. En zo meteen beide weer even van hand veranderen. En dan zo meteen op de rechterhand even een keer overgang weer maken naar de stap. Ja, dan meteen weer kijken wat je kunt laten uitschuiven zo, Corina, dat hij zijn hals laat zakken. Tempo is goed. Ja, zo, zodat hij daar inderdaad je hand wil volgen, Iris. Kun je van daaruit rustig weer oppakken, Corina, en aandraven. En dan zo meteen naar de rechter galop. En straks Iris ook, dat je weer oppakt. En dan aandraven en rechter galop aanspringen. En kijk even inderdaad dat je hem zo in balans kan houden, Corina, de eventuele volte. Of een keer een stukje ook die lange zijde weer volgen. Ja, zo. Dat hij er in ieder geval daar door blijft. Precies, dat je hem daar steeds nagevelijk kan houden. Ja, dat stukje. Iris, kijken of je zo rechtuit kan. Ja, goed, Iris. Dat hij daar nagevelijk blijft. En van daaruit zometeen mogen jullie beiden weer de overgangen gaan rijden naar de draf. Ja, zo kijken of hem daar wat kan blijven ondersteunen. Goed, Corina. En dan rustig in die draf ook weer voor je houden. Daar tegenaan kunnen rijden. Van daaruit kijken of jullie ze zo wat naar het halstrekken kunnen gaan werken. Ja, en dan straks het liefst even aan een lange teugel ook van hand veranderen. Ja, en dan weer kijken of je daar wil volgen. Ja, zo. Dus dat hij daar inderdaad netjes op zijn eigen benen blijft lopen, Corina. Wat doet hij? Oh. Goed, Iris. En als hij dan nog een beetje meer wil volgen, sta je zo meteen nog wat meer toe. Ja, daar, prima, dat stukje. Ja, dat je hem daar helemaal kan laten rekken. Nou, dan mogen jullie zo aan de lange teugel overgang maken naar de stap.
En bedankt voor jullie presentatie. Dank aan Corina en Iris voor de presentatie van Tago van de Veenhoeve en Thijs van het Hermalen. Dit was groep 24 alweer, dames en heren. We zijn toe aan groep 25 en dat zijn de nummers 60 en 61. 60 is Piekes met Christina Dijkstra en nummer 61 Rambo Utegachten met Natasja Scholten. Nummer 50, Tago van de Veenhoeve, is niet door. En nummer 65 komt nog voor zijn derde keer op 2 september.
En in de baan zien we groep 25 met Piekes. Piekes heeft nummer 60 en hij wordt gepresenteerd door Christina Dijkstra. Piekes is geboren in 2021, een zoon van Tiede 501. En zijn moeder is een stermerrie van Brandes 345. Piekes komt uit stam 49. Hij heeft een verwantschap van 18,58% en een schofthoogte van 1,65 meter. Piekes is gefokt door de familie Haverman in Noordbergen en in eigendom van de familie Van de Veen in Rottevallen. En Piekes wordt voorgesteld door Christina Dijkstra. En met nummer 61 ziet u Rambo Utegrachten. Rambo is een sterhengst geboren in 2021. Een zoon van Arend 515 en zijn moeder is een stermerrie van Epke 474. Rambo komt uit de merrielijn 129. Hij heeft een verwantschap van 17,93% en een schofthoogte van 1,65 meter. Rambo is gefokt door Michel Schothorst in Soest en in eigendom van Jelle Kleinstra in Groningen. Rambo wordt gepresenteerd door Natasja Scholte. Christina en Natasja, veel succes. Nou mogen jullie zo wel weer even oppakken naar de draf. Ja, maak hem zo weer al wat naar geeflijk inderdaad. 25 with the numbers 60 and 61. 60X Piekes, Star Stallion by Tiede 501. And his dam is a star mare from Brandes 345. Piekes descends from mare line 49. He has a kinship of 18.58% and his height with us is 1.65. The breeder of Piekes is S. Haverman in Noordbergen and his owner is the family Van de Veen uit Rottevallen. Piekes is being presented by Christina Dijkstra. And with number 61, Rambo Utegrachten. Rambo is also a star stallion born in 2021. Sired by Arend 515 and his dam is a star mare from Epke 474. Rambo is from mare line 129. He has a kinship of 17.93% and his height with us is 1.65. Rambo is bred by Michel Schothorst in Soest and owned by Jelle Kleinstra in Groningen. He is being presented by Natasja Scholte. En op de rechterhand, Natasja, ook gerust weer eens een keer een vol te rijden. En dat je dan kijkt of je ook daar weer inderdaad zijn hals wat in jouw hand wil leggen. Dat je daar wat tegenaan kan rijden. Hè, dat hij niet steeds te veel aan het vechten is voor. Ja, mooi zo, Christina, die lengte houden. Daarvan uit kijken of je dus weer een beetje kleine tempowisselingen kan rijden. Laat hem, als je terugrijdt, ook niet te veel dat je die hals inkort, Christina. Ja, dat je hem dan aan de voorkant zo wat op lengte kan houden. Ja, daar wordt hij beter, Natasja. Dat hij gewoon net iets minder aan de voorkant steeds wat aan het vechten is, maar dat je hem dan net een beetje losser kan houden, zoals je hem nu hebt. Dat stukje goed. En dan dus ook gerust, Natasja, tussendoor eens een keer die volte. Ja, dan ontspannen weer voor, Christina, een beetje uitschuiven, weer wat naar voren. Ja, dat dus. Ja, dus als je terugrijdt, dat hij dus niet dan te kort, Christina, wordt in die hals en een beetje achter die loodlijn gaat. Ja, dus dat hij daar vooral inderdaad, Natasja, daar, dat stukje voldoende op zijn eigen benen blijft lopen. Pak zo meteen beiden een keer een overgang naar de stap. Ja, dan kijken wat je daar inderdaad uit kan schuiven, Natasja. Ja, dat is zo voldoende ook. Christina, heb je voldoende op lengte. Nou, van daaruit kunnen jullie ze zo weer oppakken naar de draf en van hand veranderen. Ja, meteen dus dat hij niet zich te veel opdrukt naar die overgang toe, Natasja. Ja, en dat je meteen weer naar die hand toe kan rijden. En dan daarmee van hand veranderen. Ja, dus dat hij ook niet te hoog komt, Christina.
Kijk of je kan blijven licht rijden als hij zich ook weer wat ontspant. Ja, dat is beter. Ja, zo daar is hij er ook beter door. En dat je dan ook voelt dat je die ontspanning wat kan houden, Natasja. En dan op de linkerhand zometeen voorbereiden voor de linker galop. Ja, ook in die galop dus weer, Christina, dat hij zijn hals ietsje laat zakken. Dat je voelt dat hij wat op zijn eigen... Daar is hij beter. Ja, dat je net iets meer rust erin krijgt, Christina. En dat hij op zijn eigen benen blijft lopen. Ja, dus daar ook in die galop, Natasja, dat hij zo weer wat nageeflijk blijft. Ja, zo daar. Ja, dat hij zo ook in die galop door die rug blijft komen. Ja, vooral dat je daar een beetje die ontspanning, Natasja, zo kan houden. Dat hij niet te hoog komt en zich wegdrukt. Beter erdoor daar, Christina. Kunnen jullie van daaruit zo meteen weer overgangen gaan rijden naar de draf. Ja. Ja, zo meteen die lengte houden, Christina. Ja, zo daar, goed. Dus dat hij zich niet te veel opdrukt. Ja, vooral dat hij zo naar die hand toe blijft lopen, inderdaad, Natasja. Ook dat hij zich niet te veel probeert op te drukken voor. Dat je die hals weer iets kan laten zakken. Ja, daar precies. Hij moet dat stukje zich weer wat gaan ontspannen. Zo een keer van hand veranderen. Ja, vooral dus deze stukken ook, Natasja, zoals je hem nu hebt. Dat hij daar op zijn eigen benen blijft lopen. En dan zo meteen op de rechterhand ook voorbereiden voor de rechtergalop. Ja, dus eerst weer dat hij niet zich te hoog opdrukt, Christina, weer een beetje af laten vloeien. Ja, dat stukje. Ja, dat hij niet inderdaad aan zich steeds probeert een beetje hoog in te stellen. Ja, ja daar inderdaad, Natasja, dat je inderdaad dat stukje voelt, dat hij zich steeds meer geeft. Ja, zo, hou maar even op de volte. Precies, en dat je dan ook inderdaad makkelijk je hand wat tussendoor, Natasja, kan ontspannen, precies. He, dat hij zich dat stukje wat meer overgeeft. Ja, daar zie je er beter door zo, Christina. Zo nog een keer hoefslag volgen, Christina. En dan kun jij zo meteen, Natasja, daar weer een keer de overgang naar de draf toe gaan rijden. Ja, zo. Pak zo nog even één keer de overgang naar de stap. Ja, niet harder willen rijden, alleen maar wat uitschuiven weer, Christina. Precies, dat je meteen die lengte krijgt weer aan die voorkant. En Natasja ook, dat je die halzen wat in kan laten zakken. Ja, zo. Niet sneller, want hij heeft ruimte daar dan zat. Ja, zo dit. Pak ze van daaruit nog één keer op weer naar de draf. En dat jullie dan in de draf ze zo naar het halstrekken proberen te rijden. Ja, goed, Christina, dat hij meteen inderdaad jouw hand wil volgen. En doe maar op de volte als hij wat te fanatiek wordt dan, Natasja. Ja, precies. Dat hij dat stukje zich gaat ontspannen. En ja, daar, prima. En achter je hand aan wil komen. Ja, zo. Dan hoef je alleen maar te zorgen, inderdaad, Christina, dat hij zich niet overloopt. Dus dat je het tempo wat onder je kan houden. Ja, zo, daar. Zo nog één keer van hand veranderen als het kan aan die lange teugel. Ja, dat is goed zo, Natasja. Ja, dan ontspant hij zich ook weer beter in die bovenlijn. Blijft die aanleuning ook fijner. En dan mag je ook de overgang zo naar de stap gaan rijden. En bedankt voor jullie presentatie.
En met dank aan Christina en Natasja met Piekes en Rambo van groep 25 zijn wij toegekomen aan groep 26. En dat is inmiddels ook de laatste groep van vandaag. Dat zijn de nummers 54, Taco, gepresenteerd door Jacob van der Heijden. En 48 is Upke KDG met Jelme Ketelaar. En met nummer 54 ziet u Taco. Hij is een ster, triple A hengst, geboren in 2022. En een zoon van Fouke 520. Zijn moeder is Miesje van Saint-Iren, stermerrie van Beert 411. Taco komt uit de merrielijn 15. Hij heeft een verwantschap van 18,2% en een schofthoogte van 1,63 meter. Taco is gefokt door de familie Notenboom uit Putten en in eigendom van de familie Okkema uit Britsford. En hij wordt gepresenteerd vanmiddag aan u door Jacob van der Heijden. En met nummer 48 ziet u in de banen Upke KDG. Ook Upke heeft een ster. Hij is geboren in 2022 en een zoon van Beent 517. De moeder van Upke is Veronica van der Kamperdiek. En zij is een dochter van Torben 466. Upke komt uit de merrielijn 110. Hij heeft een verwantschap van 17,78% en een schofthoogte van 1,66 meter. Upke is gefokt door Joyce Kistenmaker, de Goede uit Warden, en in eigendom van de familie Age Okkema uit Sigriswoude. En hij wordt hier gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. Jelmer en Jacob, veel succes met de presentaties van Taco en Upke. And ladies and gentlemen, this is the last group of today, of this third presentation day. It's group 26 with the number 54. It's Taco, a star AAA stallion born in 2022. Taco is sired by Fouke 520. And his dam is a star mare from Beert 411. Taco descends from mare line 15. He has a kinship of 18.2% and his height with us is 1.63. Taco's breeder is the Notenboom family in Putten and he's owned by the Okkema family in Britsford. Taco is presented to you by Jacob van der Heijden. And with number 48, that's Jelme Ketelaar, he's presenting Upke. Also a star stallion, born in 2022, and sired by Beent 517. Upke's dam is Veronica van der Kamperdiek, and she's sired by Torben 466. Upke descends from mare line 110. He has a kinship of 17.78%, and its height with us is 1.66. Upke is bred by Joyce Kistenmaker, de Goede in Warden, and is owned by the family Age Okkema in Sigriswoude.
Nummer 60, Piekes, onder voorbehoud van veterinair door. Nummer 61, onder voorbehoud van veterinair door. Ja, kijk of je hem zo, Jelmer, inderdaad vooral een beetje voor je uit kan houden. Jacob, goed daar zo. Kun je zo van hand veranderen. Ja, dat je hem vooral daar inderdaad, dat is netjes zo Jelmer op zijn eigen benen kan laten lopen. Precies, dat hij, als je wat schakelt, ook die neus... Dat als je wat schakelt, Jelmer, dat je inderdaad die neus er ook wat voor kan houden. Dat is goed zo, Jacob. Dus ook als ze goed voelen dat je een keer zo'n beetje kunt schakelen. Ja, daar zo, Jelmer. Dit stukje, dat hij zo inderdaad er een beetje voor blijft lopen. Ja, zo, daar, goed. Dus dan daar ook zo, Jacob, kijken of je de volgende lange zijde nog een keer weer kan schakelen. Ja, dit stukje erdoor zo, Jelmer. Dat hij net inderdaad wel zo nagevelijk genoeg blijft, maar dat je hem dan op lengte kan houden. Dus Jacob, kijken of je daar een paar passen naar voren kan. Ja, zat. En als jullie er klaar voor zijn, dan kunnen jullie zo meteen op deze hand rustig naar die galop links toe gaan werken. Ja, dat is zat zo, Jelmer. Denk erom dat hij dan dus net niet te gehaast gaat worden. Ietsje opvangen weer. Ja, dat hij niet dan te veel onder je vandaan probeert te lopen. Dus dan kunnen jullie zo meteen gaan voorbereiden voor de linker galop. Ja, gewoon weer rustig terug, Jelmer. Gebruik die hoek. Ja, kijk hem vooral dat stukje nagevelijk kan houden, Jacob. Dat hij er daar mooi door blijft. En dan pak je tussendoor ook, Jelmer, weer die voltes als hij wat te loperig wordt. Ja, dit knikje zo inderdaad moet hij hebben, zo Jacob, dat hij dan net niet te sterk wordt. Ja, zo. Dat je hem echt net even, precies, ietsje erin kan laten zakken. Dat hij daar, dat stukje, dat hij daar door die rug blijft galopperen. Dat is beter zo, Jelmer. En dan zo meteen weer overgang terug naar de draf. Goed zo, Jacob. En dan van daaruit inderdaad die overgang. Ja, en als je hem dan maar wat kan blijven ondersteunen, ook zo, Jelmer. Dan zo meteen eerst even weer van hand veranderen. En dan op de rechterhand straks eerst even een keer overgang maken naar de stap. Ja, dus daar vanuit zometeen de overgang stap, Jelmer. En kijken of daar wat kan blijven uitschuiven, inderdaad, zo Jacob. Ja, daar, dat hij zijn hals er zo een beetje in laat zakken. Dat is goed. Ja, zodat hij daar die pas afmaakt, Jelmer. Ook niet sneller willen nu, Jelmer, hoor. Ja, zodat hij wel daar inderdaad, dat is beter. Actief, maar niet te gehaast. En dan kunnen jullie ze van daaruit zo meteen weer oppakken naar de draf en dan naar de rechter galop toe werken.
Ja, netjes zo, Jacob. Ja, die houding is goed, Jelmer. Als hij dan inderdaad maar een beetje onder je blijft, dat hij niet dan te veel gaat overnemen. Zo kijken of je hoefslag kunt volgen, Jacob. Ja, zo, hier zie je er mooi door. Ja, zo, dat je dit aan sprong kan houden. En dan zometeen Jelmer 1 keer hoefslag volgen. Jacob kun je zo meteen gerust weer terug naar de draf. En dan aan het eind op de korte zijde Jelmer weer terug naar de draf. Ja, gebruik die wending maar, precies. Ja, daar Jelmer, daar is hij goed. En dan zometeen nog even 1 keer van hand veranderen over de diagonaal, Jacob. Kijken of je misschien een klein beetje kunt verruimen. En datzelfde straks voor Jelmer. En als je maar steeds inderdaad aan de voorkant... Het is goed zo, Jelmer, daar wat voor je uit kan houden. Ja, zo. Braaf. En dan straks weer even een keer de overgang terug naar de stap. En daar inderdaad mooi die lengte zo houden, Jelmer. En dan van daaruit terug naar die stap. Ja. Dat is goed zo, Jacob. Ja, dus niet te snel. Alleen maar kijken weer wat je uit kan schuiven. Ja, daar, goed. Nou kunnen jullie ze zo meteen nog een keer laten aandraven en dan in de draf wat naar het halstrekken toe laten komen. Ja, doe maar gewoon op de volt inderdaad, Jacob, dat hij niet te hard gaat. Dat is mooi. Precies, dat is goed. Ja, dat hij daar zich mooi ontspant. Jelmer ook. Niet ingewikkeld. Kijken of hij daar inderdaad wat wil ontspannen naar beneden. Ja, ga maar gerust van hand veranderen hoor. En Jacob ook hoor. Straks gerust even een keer van de volte links naar een volte rechts. Ja, dat zo, Jelmer. En dan kijken of je nog een stukje verder die hals zou kunnen laten zakken. Ja, daar, precies. En dat hij daar ook helemaal op zijn eigen benen blijft lopen. Ja, goed, Jacob. Goed, mag je naar de stap ook, Jacob? Juist, en bedankt voor jullie presentatie. Ja, bedankt Jacob en Jelmer. Als slotstuk van deze prachtige mooie dag met de derde voorrijdag. Waarbij toch een kleine 25 hengsten voorlopig door hebben gekregen. Wij sluiten de livestream zo dadelijk af als de paarden de baan hebben verlaten. En dan kunt u exact op de website aan het eind van de dag nakijken welke hengsten er definitief ook door zijn na hun veterinaire keuring. Dus we verwijzen graag naar de website. Wij danken iedereen voor het kijken. En dan sluiten wij de livestream bij deze af. Dank u wel en graag tot de volgende keer. Yeah, ladies and gentlemen, this was the third presentation day. We are closing the live stream right now. We have at about 25 horses with an invitation for the central examination. We only have to wait for the veterinary check to make it steady. We will inform you on the website and on our socials about which stallions and how many will have an invitation for the central examination in Exlo, what will start in the first week of September. Thank you for watching and hope to see you soon.